app. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhoorneman.nl. Voor iedereen die druk Passaat. Boordevol slimme rijassistenten. Wat wil je nog meer? Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarfslijn van Friesland, dames en heren. Welkom, leuk dat je erbij bent. Radio, televisie of internet. En als het zin hast, maak je het van jou roer ik nog wel welkom in Ljouwert. Dit wie was een weekend vertrouwen. Al die oorsissings in verband met griep en weer dit en weer dat. Dus ik ben blij dat ik een heel mooi vol programma heb. In ieder geval fantastische bands en muzikanten. Straks de Suskes, die bestaan, dat zie je hier. Ze brengen hier ook een single uit. Daar komen we straks nog wel even over te spreken. Peter Engbert Braam, de beide broren. Ik ben al 15 jaar onderwijs, dus heb ik nog feestje nog vieren. Phil Gates uit Amerika, het blues, dat is onderwijs uit Hasselt. Ja, dat wordt tricky, volk. Het wordt tricky. We hebben Klaske de Wal hier achter de vleugel, dus het komt al je hartstikke goed. Het is hartstikke gezellig hier. En in ene week zit je 30 man, soms zitten er 2. Grillig programma, Noorderwien live, het kan nou. Dus de ambitie haar model. Wij nodigen nooit publiek uit, we sjoggen het altijd wel. Ja, maar dat is het mooie. Ja. En de ene keer is het een beetje rustiger. Ja, vind ik wel prettig trouwens. Ik heb eens even gewoon praten. Ja, dan kunnen ze een bekomen. Hey Willem, hoe is het? Een rustige Willem, ja, dan krijg ik weer appjes, hoe is het met hem? Want we hadden het idee dat het net goed met die hier. Nee, dan denken mensen dat is toch ook. Ja, die appjes krijg je, je hebt wel goed met hem, jongen. Ja. Zeg direct wat waren uit. Nou is het zo is het. Van die wal onder de degen. Ja, zou je zwaar gaan, jongen. Ja. Katten die het voortbenen, hoor op. Ja, maar dat is echt wel een ding, hè. Willem, zijn kat Bob, die is een week vermist. Ja. We hopen dat heel Lauwert nou op ziek gaat naar die kat. Een enorm grutte zwarte kat van een Maine Coon. Met een wit stipje op zijn neus. En ja, we missen hem wel. Ja, nou ja. Zijn zusje is er nog. We zien een broertje en een zusje. Zusje is er nog. Ja, die de en- helft al liet trouwens. Dat is ook wel weer aardig. Grutte, zwieren, Bob. Komt altijd even bij. Skaatje, mag ik mij even vertellen? Komt erbij, dan krijg ik een schouderduwke van hem. Tik. En dan krijg ik een knuffel en dan rent er weer verder. Nou ja. Ja, is hij cool of niet? Ja, dat is zeer cool. Maar we zijn hem kwijt. Ja, Als hem just. mensen met de degen hier op mijn haren. Als je hem een ongelofelijke, grutte, angstaanjagende kat. Pak hem beet en stuur hem naar Willem. Ja, en hij had wat een roestkleur over hem heen. Dus er zit wat oorbloed nog terug. Nou, we wilt nemen door die kat van mij, hè? Ja, je hem vinden van jou melden. Ja, toch? Ja. Ja, en wat is de beloning? Whisky, alles wat het was. Nou, mensen. Ja. Ik zou zeggen, gas ja. Ja, een avondje met volk op stap, kist allemaal. Hey, doe eens weer een column, doen we straks. Nou, prima. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. En de wolf, Dat gaat heel goed. vertel. De Wolf, Lees er eerst nog even uit wat het is. dat is een voorstelling. Ik heb dat ooit een keer bedacht begin dit hier om een voorstelling oer de Wolf te maken. Want ja, hij is weer in Nederland, hij is weer op een Veluwe. Vond ik heel interessant. Die kat van mij maar net opverredden. Nee, misschien maak ik wel een voorstelling maken over de kat. Ja, nee, volgende keer. Ja, De wolf. ja die... ik heb te jaren met Herman van Veen skreun. Wij zijn daar met z'n tweeën hebben die voorstelling maken en ben we even onder klus geweest. En Aroen Simmer die in première ging in Nunspeet op de Veluwe. Dus midden in wolventerritorium. Nou, dat weer wel een groot succes. Een heel mooi avontuur. En de wolf komt nu naar Friesland. Wanneer? 18 oktober. In het Damshuis van Nijbeets. Er binnen nog kaarten. Mensen moeten wel even reserveren via de website www.damshuis.nl. Heel mooi smoek. Prachtige locatie. Hè? Ja, echt. En ik weet dat die kaartverkoop wel aardig op gang is. Er is maar plak voor 74 man. Dus lied. Dus als mensen het ondoren, dan moeten ze zeker de wolf even bewonderen. We komen er straks nog wel even op spek. Leuk is het best. Volker Wesseling. Ja. Sidekick nemen we dat. We hebben straks nog meer mensen, maar die komen letterpost achter de bar. Wietse van Neushoorn, de programmeur, komt nog. Echt wordt gezellig. Ah, we shit even. Milo Bent, die speelt het jong, maar die had een clip uit. Het komt wel goed, jong. Ja, als het maar goed komt. Ja, of we maar rustig blijven. Ik zal proberen die hoort eens een keer kalm om te doen. Nee, dat wil ik niet.
kreeg precies. Ja, nou ja, Sietse is altijd de rust zelf, toch? Net? Absoluut. Sietse, Sipke, Koos, mooi om te binnen. Het zien hier Verlien. Waar is bij de Suskes begonnen? Waar kwam het idee eigenlijk? Ik denk dat het bij Sipke was. Ja, Sipke, wie is toen de hoorstekker? Nou, van een naam Koos eigenlijk. Oh, Maar mag ik de Koos? Hoi Koos, leuk dat je er bent, jongen. Dus hier is op de bank en toen denk je, ik wil iets beginnen met Sipke en Sietse. Ging het om deze muzikant of ging het om het concept? Ik liep op straat en er kwamen 2 zusjes tegen. Nou, ja, ik ben er zelf ook een. Ik denk van, als we nou samen gaan spelen, is het misschien wel leuk. Zo is het eigenlijk ontstaan. En wie vond ik de bedoeling? Je hebt vaak noemt het mij een knipeeg. Nee, zeker niet. Nee, heel serieus. Oh, hij dan een orenband. En ik werd in de war of net? nee, dat ga ik niet zeggen. Nou, dames en heren, ik ga een heel serieus optreden Joert van de Suskes. Stemmige muziek, toch of net? zeker, hartstikke mooi. Ja, nou, zullen we dan met stemmig nummer beginnen? Ja, we beginnen mooi. Wat is het? Heel Russisch en Nederlands er ook in de Sietse. Ja, die Russen zijn altijd al wat aan de serieuze kant west. Ja, nou dit is eigenlijk nog een nummer uit de Pygmy-tijd, zeg maar. Maar het gaat door Russische bietensoep. En Natasja die dit maar net onder de man krijgt, haar man Igor. Dus, maar ja. Ga ik aan een mooi verhaal doen, want ik heb geprobeerd te drinken laatst, een bietensap. Nou, ik ga gewoon volledig om je nekken. De Suskes live in door de winter! Natasja met worst, Natasja met worst voor Igor maakt ze worst met worst, maar Igor heeft alleen maar dorst. Igor lust geen worst met worst, Igor lust geen worst met worst, daarom heeft hij worst gemorst en Igor wil geen worst met worst. En Natasja zegt, Igor ik ben worst op, Igor anders zwaait er wat, want eet jij mijn worst niet op, maar kan je worst maar naar. Natasja met kippenworst, voor Igor maakt ze kippenworst, maar Igor heeft alleen maar dorst. Igor heeft alleen maar dorst, Igor heeft alleen maar dorst, enkel vodka lessen dorst en Igor wil geen kippenworst. En Natasja zegt, Igor ik ben worst op, Igor anders zwaait er wat, want jij mijn worst niet op, maak dan je borst maar naar. Borst met worst, Igor lust geen borst met worst, borst met worst, Igor heeft alleen maar dorst. Al dreigt Natasja met een ramp, haar borst krijgt zij niet aan de man. Het is niet Igor's pakje aan, dus zij bedenkt een ander plan. Natasja zegt ik les je dorst, oh Igor ik les je dorst. Als jij eet mijn borst met worst, Igor dan les ik je dorst. En wat doet Igor nu? Igor eet haar borst niet op, Igor denkt je kunt me wat, ik eet nu je borst wel op, maak jij dan nu mijn dorst maar na. Igor lust die borst met worst, nooit meer heeft Igor gemorst en Igor heeft die nooit meer dorst. Geweldig. De Suskes bij hun trein bezig. En voor de mensen die er alleen naar radio van, ja, de meeste blijven omzetten hier. Dan kan ik even met Sipke praten. Wat zegt u? Ik bouw even om. Meest blijven ombouwen. Voor de mensen die de radio houden, het prachtige. Wanneer ben je op het idee gekomen om die mooie kapsels, die plastic kapsels op te doen? Sinds we in de spiegel zien, dachten we fiesta had. Oh, en helpt dit? Het helpt. Zeg maar eens naar de camera, maar het kan je met zien natuurlijk met elkaar, kan je filmen met de camera meestal. Maar nee, eigenlijk vanaf het begin al. Hè, de Suskes, namelijk dat ik wel bij Suske en Wiske. Ja. En ja, reed shirtjes, zwart broekje. Hier liep er wat op, dus zo doen we het maar. Hoe hij met zien hier volhouden? Ik bedoel, het bloed gewoon leuk, feesttenten en dat soort dingen, kroegen, spelen we denk ik. Ja, vooral heel weinig repeteren. Ja, dat scheelt, hè? Ja, dan krijg je ze volle donder onderling.
En lekker schreeuwen natuurlijk. Hoe gaat dat? Doe je dat met je trein of gaat er in voor hem zitten? Ja, vaak komt iemand een ideetje en als je een trein werken weer dan vaak uit. En dan iedereen zijn inbrengen, dan maak je er wat van. Ja. En een Zimmerman, echt de drokste man voor de dag vanwege de dwarsfeesten? Of hij het een beetje verspreid door het hele hier? Nou, het gaat heel hier wel terug, maar natuurlijk als het in juni, juli, augustus, september is het echt wel een grote piek. Hè. Dan zullen echt alle feesten gezien staan. Alle boerenfeesten. Ja, leuk man. Het zie je niet, het gaat gauw voorbij. Hè? Zeker, zeker. Naast een mooi jubileum, hè? 26 oktober. Ja, dan mag je even reclame. Ja, dat doe ik nooit weer. Hè? Ja, ik denk door een vastzet. Ik heb het daar nog een keer nemen. Maar... Ja, maar we hebben wel 4% van de kaarten verkocht. Dus dat is het. Ja. Dus meestal niet er in de wolk. Zo zeggen je moet wel snel wezen. Jubileum 27 oktober in Friendship met de treien. Ja. Want de zusjes natuurlijk. Jelle B, Snollebolletjes, Joop Obama en de Presidents en Face DJ Sipke. Nou, wat wordt er nou meer? Die snollebolkers. Ja. Dat is ongelooflijk, hè? Ja, zeker. Fantastisch. Verklaar u dat eens. Waarom verkepen die volgens mij 2 keer... Gelderdoom, hadden ze 10 of zo? Ja, uitverkocht x aantal dagen. Hoe kan dat? Ja, het is natuurlijk echt gewoon heel cultureel heel erg geestend. En ik denk dat hij wel de gevoelige snaren. Als je dat muziek is emotie, dat de Saffelmeester op uitkomst, de emotie weer helemaal kloppen. Ja, blijkbaar. Ja. Ja, denk ik. Maar er zijn meer van dat soort acts en feest. Waarom zei Ja, maar ik denk wel dat wat hij doet wel echt klopt. Hè? Het typetje klopt. Het is wel lekker hip. De muziek is ook wel hip. De jeugd vindt het mooi. En, Ja, maar dat is opvallend. Echt vooral een heel soort jongeren die dat te gek vinden. ja, nou, ik had zelf ook een keer live doen en ik vond het hartstikke leuk. Ja, hè? Ja, wij spelen live ook peernummers altijd van. Hè? Ja, of peer in. 27 oktober, zei het? Ja, 27 oktober. De treien! Ja, dat trein. Ja, de zaal. Hey, het is wel even een gokje die je dan neemt. Ja, zeker, zeker. Ja, maar dat komt wel goed, ja. Welke noem ik hem dan? Wij nog nou eigenlijk is dat dus nieuwe single, maar die is deze 2 weken geleden. Vanmiddag kwam ik nog wel wat oors, maar 2 weken geleden heb ik een single uitgebracht en die is van de week krijg plucht. En nou, dat gaat ook over dat is met elke week als je een trein rond je de wezen, mooitje. En Ben je hem dan? dat ben wij, ja. Alleen dan heb je masker al. Ik doe ook altijd voort. Dan Maar... heb je masker al, want dan hebben we net herkend. Maar daar hebben het clipje ook even zien, dat is fantastisch. Het clipje, gewoon de zusjes Marianne. En hartstikke leuk. Goed, wat zei je? Vrouw van Vermaken. Ja. Oh, je dat te wijzen? Nee. Even door die vrouw heel dit leuk te maken. Nee, die single van u. Oh, zo. Die Marianne. En die geeft nou luid man. Mooi! Zeskes! Ik denk nog vaak aan Marianne. Ze woonde naast me in de flat. In die tijd had je geen mobieltjes. En niemand had gehoord van internet. Maar toen haar ouders verhuisden naar Horen, ben ik haar uit het oog verloren. Totdat ik gisteren op internet een advertentie vond van mijn ex-buurmeisje uit die flat. Hey Marianne, 50 euro, dat is niet duur. Hey Marianne, 50 euro voor een half uur. Ik ben naar Amsterdam gereden. Daar zat ze dan, ze was heel schaars gekleed. Het rode licht sierde haar kamer. En volgens mij interesseert het haar geen reet. Ik denk niet dat ze me gelijk zag staan. Ik wenkte wel, maar ze keek me niet aan. Mijn regenjas heb ik juist uitgedaan. Daarna ben ik bij haar
Ja, de Suskes, heerlijke muziek. Straks komen we bij hun waarom. Volker. Is er wat muziek dus toen leuk vies? Kies er wel eens naar dat soort dorpsfeest met dit soort jongens optreden? Of nee? Nou, ik ben zelf net heel... ik ben zelf net vaak in feesttenten. Nee, Want ik maak zelf vaak ook optreden. Ja. Maar ik wil eerst nog in een feesttent. In Nijengeer. Ja. Bij het dorpsfeest. En dat... Nijengeer. Ja, Nijengeer. Dat luidt daar op een hoeken, wist wel. En nou, dat weer wel leuk. En ik wist, de oren was ik weer wat een kater weer. Ja, dus dat is nog leuker. Ja, deed hij een beetje pijn? Ja, die kwam het on. Ja. Maar ja, dat hij je soms. Ja, maar toen zit ook in theater werken. Wordt daarna wel eens een tweede held dienen en dat soort dingen? Of weet dat dan wat meer de muziek? Het nice zit. Ja, ik denk het wel. Want shit, dat het voor mij niet zo volle zin. Want dan had ik ergens in het midden van het land zit of in Friesland of waar dan ik. Maar ik maak heel vaak daarna weer naar huis te rijden. Ja. Dus dan is het op zich wel raadzaam om dan gewoon een bakje koffie te drinken en dan naar huis. Ah, ik snap dus hem. ik ben heel vaak gewoon nuchter. Ja, nou, dat is goed. Dat is goed. Nee. Straks krijg ik nou de beschuldiging dat we hier onder drank zetten. Ik meende echt, Koos, dat je met je trein meer, maar ik veld er ook maar 12 meer. Dan ziet ze een stukje wandelen. Oh, daar is iets. Oh, die had zijn spul weer vergeten. Ja, wat heet de P? Ja, dat leeft iets, hè? Ja, de blaas met liedsen, jongens. Dat haast met die leeft iets. Ja. Heb je hopelijk om met je trein? Ja, zeker, ja. Is het echt het klassieke werk met je trein in de busken en lekker de provincie terug? Ja, lekker. Kijk, wij werken wel eens wat aan het stikstof. Stikstof toch wel. schot hoor in het busje. Dus. Dat wordt aan nog wat, joh. Maar de elektrische auto's aan al. Ja. Maar elektrisch door de provincie. Nou, de raampjes dicht houden dan. Spielenbos boet de provincie of is toch vooral Friesland? Ja, soms in Brabant. Ja. En Zeeland ook wel eens. Wel. Noord-Holland. Oké. Ja, Gelderland, Overijssel, Groningen wel eens. Nou, heel Nederland dus. Utrecht. God, zo. Ik denk ze eens een serieus parteer met die man. Maar, nee, maar het gaat al weekend op paarden. Want Jim had natuurlijk nog solo carrières. Je bent met oren muzikale projecten nog bezig. In de zomermaanden wel elk weekend. Ja, dat wel. Ja. En dan de wintermaan, één wat oren dingen. Nou, dat wordt wel steeds drukker, heb ik het idee, in de winter. Groeit nog steeds. Ja. Goed, groeit. Ja, nee, wat voor noem ik hem? Kom straks op bij daar zitten. Oh, de Ode aan de Baarman. Wat zei je? Ode aan de Baarman. Ja, daar hebben we hem al. Dames en heren, de Suskes zien hier bestaan. 27 oktober zet in de agenda. Wat? Als het even niet voor de zien tappest, dan doe je het nummer We hebben geen taap hier in de studio. Ode aan de Baarman. 1, 2, 1. Weet jij waarvoor bier is bedoeld? Het maakt echt niet uit hoe jij je voelt. Win je de hoofdprijs of heb je een schuld? Hulde aan de man die de bierglazen vult. Leven de baarman, hij is onze vorst, onze keizer, onze koning, zijn bier lijst onze dorst. Zo moet je even wachten, heb dan geduld. Hulde aan de man die de bierglazen vult. Soms denk je, waar heb ik dit aan verdiend? Je vrouw is er vandoor met je allerbeste vriend. Misschien is het wel je eigendomme schuld. Hulde aan de man die de bierglazen vult. Leven de baarman, hij is onze vorst, onze keizer, onze koning, zijn bier lijst onze dorst. Zo moet je even wachten, heb dan geduld. Hulde aan de man die de bierglazen vult. Mensen die drinken op dokters recept, of omdat jij niks anders in huis hebt. Buurman die drinkt omdat hij dan gemakkelijk lult. Hulde aan de man die de bierglazen vult. Leven de baarman, hij is onze vorst, onze keizer, onze koning, zijn bier lijst onze dorst. Zo moet je even wachten, heb dan geduld. Hulde aan
Ah, prachtig. Suske, straks na de break dus er nog 2 nummers. Had ik nog even over serieuze gesprekken. Hoe deze serieuze muziek, dames en heren. En Sipke is sowieso een stuk serieuzer worden, want hij is heid worden. Dat doen we net zo vaak. Voor de mensen die de beeld behouden, ik let hem even. Dit is zo prachtig. Hoi. Hoi, mem. Hoi. Hoe is het toe? Lieke, hè? Lieke? Ja. Wat had er een prachtig t-shirt, joh. Zei je. Of zei ik, sorry. Ik ben zo onhandig. Melken doe je zo. Ja. Hoi. Sorry. Ik maak pissie, jongens. Even een break of net. Mooi. Hoe lang duurt dat, Willem? Nou, ik ben de 50 voorbij. Ja, 50 voorbij. Dus ik ben wel even... Tot horen per minuut, dames en heren. Kampeerliefhebber, kom naar het grootste kampeer-event van Nederland en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravanjaarbeurs in Utrecht van 9 tot en met 13 oktober. Hij is er, de digitale speelgoedfolder van Kruidvat. En dat vieren wij. Tot en met zondag, tweede halve prijs op al het speelgoed. Dus ook op alles van Lego, Playmobil, Fisher-Price. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. Oh, Sunny D-Ray. Oh, Sunny D-Ray. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sunny D-Ray. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Kunt u zich een leven indenken zonder smartphone? Wij denken dat elektrisch rijden even populair wordt. En met de Jaguar I-Pace, de eerste elektrische World Car of the Year, zetten wij de toon. Ook financieel. Want met de I-Pace Business Edition wordt zakelijk rijden nog aantrekkelijker. Financial lease vanaf €599 per maand, inclusief laadpunt en netto bijtelling vanaf €299. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar, the art of performance. Alleen dit weekend bij Sani Direct 10% extra korting op alles. Ergens in een kast vond ik een doosje sieraden. Daar had ik al jaren niet naar gekeken. Dus liet ik bij Goudwisselkantoor de waarde bepalen. Ik kan je zeggen, we hebben meteen onze vakantie geboekt. Benieuwd naar de waarde van uw kostbaarheden? Zoals sieraden, diamanten, horloges, gouden en zilveren munten of antieke voorwerpen? Kom naar Goudwisselkantoor bij u in de buurt en laat ze vrijblijvend taxeren. Natuurlijk kunt u het ter plekke verkopen of verpanden. Kom langs of kijk op goudwisselkantoor.nl. Het zijn weer stuntweken bij Multimate en Hubo. Zaterdag 28 september krijg je 20% korting op bijna alles. Oftewel, zaterdag stuntdag bij Multimate en Hubo. Zijn uw kostbaarheden goud waard? Kom langs voor een vrijblijvende taxatie of kijk op goudwisselkantoor.nl. Goudwisselkantoor, dat is goud waard. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azen toch bij de Suskes die hun 10-jarige jubileum gelukkig buis nog even vieren zullen. Maar nu is het nice, maar Tite Science. Het is die maar de speciale smokeromtes in cafés, kroegen en restaurants dat de Hegeriejoet bepaalt. Het verbod op de smokeromtes gaat voortdurend in. De zaak wie omspant terug Clean Air Nederland. Ook in Friesland binnen een soort cafés en kroegen dat nou nog zo'n smokeromte is. Koninklijke Horeca Nederland zei dat de uitspraak dramatisch wezen zal van de horecazaken. En dat vindt Corné van der Erve van de Friese afdeling ook. We zijn tot in ons hart geraakt, mevrouw. Ja. Het is echt vreselijk. Wij willen gastvrijheid bieden. Wij willen onze gasten ontvangen. En wij willen ook gasten ontvangen die kunnen roken. Daar hebben mensen die hebben daar alles aan gedaan. Die hebben daar bij wijze van spreken hun laatste cent aan gespendeerd. Want eerst het rookverbod, toen de alcohol van 16 naar 18 jaar. Het is klap op klap. De advocaten van het kantoor van Anker en Anker in Ljouwert lezen de eerste 2 weken van januari het piketwerk Del. Ze sluiten haar dermee om bij een landelijk initiatief onder strafpleiters. De advocaten protesteren tegen het besluit van het kabinet om geen extra geld beschikbaar te stellen voor subsidieerde rechtsbijstand. Een piketdienst in de advocatuur betjut dat advocaten beschikbaar wezen moeten om vertochten bij te staan bij een politieverhoor. Die bijstand zullen dus in de eerste 2 weken van januari net wezen. En dat betekent dat verklaringen van vertochten bij een verhoor net rechtsgeldig binnen als bewijs.
Klachten terug bromtonen, leeg frequent lood, nemen hield iets meer ta. Maar het slag het haast neer om de bronnen van dat lood te vinden. Dat zei Gerard Hoijering. Hij is lucht- en loodadviseur van de Frieske Uitvoeringsdienst Milieu en Omjouwing, de FUMO. En hij onderzoekt de klachten van mensen. Ja, dat is heel moeilijk, want het leegfrequent lood dat had drie eigenlijk speciale karakteristieken. En één daarvan is omdat het lood zo'n hele hege, ik bedoel een lange golflengte had. Dat is wat technisch, maar daar kennen we geen richting aan. Omroep Friesland dat onderzoek naar wat ooral in Friesland mensen last hebben van zo'n leeg frequent lood. Kun je er een enquête over invullen op uw website. De structurele leegstand van winkelpanden bleef een zwaar in wat Nederland. Dat zei ze de drie noordelijke provincies. Het is wel minder als 4 Lien, maar maar in Oostien in het noorden nog hield dit goed 600 panden leeg. Bij een tredde daarvan is die leegstand structureel. De problemen binnen het grust in krimpgebieden, want de oplossing om van winkelpanden wederom te maken is daar vaak net mogelijk, omdat er geen verlet is van nijenhoezen. Dan het waar. De loft is broen, ons zee er kans op een bui. Verder is het meer droog en de zinnen kan er bij komen. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad als 18. Morgen dan minder buien, maar ik zinnen. Het waait morgen hut en het wordt 18 graden. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Nivea, ja, daar is hij weer. Nu bij Kruidvat alle Nivea douche en deodorant. 2 plus 2 gratis. 2 plus 2. Ik zeg geen nee, ik zeg Nivea. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Snijn, in Friesland dok. Een onwennig hier. Keusner Its Willemsma wordt 20 hier. Maar hij is net in een feeststemming, omdat heel oren dingen een pleegje. Friesland dok. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 voeren alle oren. Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Ik vind eigenlijk dat hij wat oorsmat hier. Hey, Volker! Wesseling! Dat rint net, hè? Nee, klopt. Nee. Dat is mooi, daar staat de Vries van achterna. Alleen om die reden. Ja, Woordpiek zou ik net klinken. Willen we... Nee. Woordpiek. Geniaal, denk je toch? Want ik zeg vertel, iedereen is jong te die credits gaan al je naar Vangerel. Want die hadden het hier echt op een megie in de studio. Gewoon de beeldopnames, gewoon opnames. Ze moeten die plaat aan uitbrengen. En dat wordt, maar het is helemaal geen compleet nummer. Nee, nou dan moeten ze een compleet nummer ervan zien. De Noorderwind Song of zoiets. Ja, aan de andere kant het nooie stekbal. Zo, gewoon kort, bondig, dit is het. Ja, dat vind ik wel. Prima. Ja, doe best baas. Ik heb er niks voor te zeggen. Zit dat net al uit? Nee, oké, best genoeg. Doe houdt die... nee, ik zeg niks. Maar is het weekend nog optreden? Nou, dan maak ik even... Nee. Oh. Jawel. Ja? Nee. Ja. Nee. Koning Sam. Alfred Jodocus Kwak. Die vind ik leuk. Ja, ik ook. Ja. En dat doe ik dan weer even in Soest. En nou, daar span ik dan de hele dag weer om. En nou, morgen ben ik vrij volgens mij. Lekker, man. Dat is fijn. Het wordt wel lekker rotwaar. Ja, ik zoek de autocross, maar ik denk dat ik dat net doe natuurlijk. Ik denk misschien morgen nog even te fietsen, maar ja? Heeft die poster al uitprint? Nee, nog net. Nee, kom, de poster van de kort. Morgen, te fietsen, zeg je me vertellen, want je begint toe bietensap. Harre jasses. Ja, nee, ik ben weer op de fiets en toen ging ik hier door de bladje lezen dat de professionals handtietjes experimenteren met bietensap, dat het goed voor de spieren is. Ja, dat weet ik zo. Ja, maar dat is goor. Ja. Ja, maar je mag er wat voor hè? Ja, de jasses, man. Ja, als je wij bij was in Rusland geweest, no? Dan kreeg ik bietensap. Ja, dat is inderdaad niks, hoor.
Dus Sebastian, het zien hier het feest zal vierd worden in oktober dus bij de treien. Hier voor het dadelijk 26 oktober. Ja. Hier voor dadelijk zoiets van je moet het wel wat grut uitpakken, want de treien is nogal een locatie. Hè? Dat is best wel een groot ding. Ja. Ja, we zullen eerst niet met name wie het lied. Ja. Wat zegt? Er mocht maar zo'n 100 man in. Ja, je moet gewoon voor de max gaan, net. Ja, daarom. Hoeveel kinderen in de trein? In die kantine van mij een stuk of 60. Nee, van mij ongeveer 2000 man maar erin. Ja, mooi man, dik feest. Dat is mooi. Ik vind het leuk dat we dat doorgaan. Absoluut, 26 oktober. Welk nummer de game nou doen? Nou, we gaan de laatste nummers geven even op de agrarische tour. Onze YouTube-hitje Melken doe je zo. Ja, want er wordt straks de nieuwe single, hè? Ja, zeker. Ja. Is het helemaal primeur of zit hij al op internet? Nee, is primeur. Ik ben vanmiddag ergens online. Wat van een mooi wie met nog mijn clip opname. We zijn eigenlijk heel hut. Je moet ook net iets bot trouwens. Wie bij de boer was, toch? Nee, er was fotografen die erg roeken volgens mij. Piet Dauma is hier. Nou mag ik dat niet lezen. Sorry Piet, hij begangen hoor. Tiet verlien, we dachten, wat roept dit hier vreemd? Ik zeg, wat roept dit hier apart? Het roept hier naar boer, maar dan in XXL al verder. Toen wie Piet Dauma voor een fotoreportage bij de boer was. Maar echt, het had je wordt gewoon een week omhangen. Ja. En ook blijven we hem nog steeds. Piet is uw held. Ja, Piet is ja, mijn nek, ja. Ik heb vaak foto's van jullie, Piet is gewoon prachtig. Ja. Maar hij had ook al wat vreemd. Ik denk dat de Martje nog een nummer. Ja, door Piet zien, hè Piet? Piet is show. Ja. Ik heb een show maar erin. Nou jongens, speel je! Even melken! 1, 2, 3. Anders was een boerjongen van het platteland. Geen robot voor het melken, hij deed alles met de hand. Het 3x daags melken, daar wist anders alles van. De emmer onder de koe, op een krukje zat hij dan. Linkervuist vooruit, rechtervuist vooruit. Links, rechts, op en in, en nou allemaal. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het dit cadeau. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het dit cadeau. Wee! Anders zat een boerderij, maar vrouwtje zat hij niet. Maar het werd nu toch wel tijd voor een boerengriet. Hij wilde niet meer wachten, anders was hij straks bejaard. De prins komt op de rekker en hier op het witte paard. Linkervuist vooruit, rechtervuist vooruit. Links, rechts, op en in, en nou allemaal. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. En melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Hey! Rustpuntje. Tijdens de vakantie op Gran Agraria trof Hannes een boerendochter. Haar naam was Titia. Ze stapte op zijn trekker en zo is het geschied. En na een aantal weken zong zij hetzelfde lied. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Want je krijgt het melk cadeau. Melken, melken, melken. Je moet er wel in knijpen, want je moet er wel in cadeau. Mooi ziet ze. Je krijgt er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Linkervuist vooruit, rechtervuist vooruit. Links, rechts, op en in, en nou allemaal. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Ja, melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Je moet er wel in knijpen, want je krijgt het niet cadeau. Kist u eigenlijk wel melken? Wat zei je? Kist u wel melken? Nee, want ik moet dan 1 barstoon steeds aanslaan. Hè? Dus dat wil niet. Kijk, dat doe ik zo. Dit is mijn melk eigenlijk. Ik vreeg je niet wat. Dat is mijn helft. Als je geen bas in de hand had, kist dan melken? Ja, ik heb altijd een bas in mijn hand. Ja, hè? Ja. Ik denk het hak van boerenzoon hier. Kist u eigenlijk wel melken? Jazeker. Ja. Natuurlijk. Ja, tuurlijk. Komen van het platteland, hè? Ja, nee, daarom toch? Ja, zeker. Hij heeft je stenties zo net.
Ja, nou is net zo dan staat. Ja, nou, dat willen ze graag. Ja. Kun je melken? Heb ik een vrouw voor? Jezus. Volkert, ik doe best een geiten, man. Ja, ik kan geiten melken. Serieus? Ik kan kei melken. Ja, maar ik kan zo echt geiten melken? Ja, dat kan. Dus wat mensen... Geitenmelkers. Ja. Harre jasses. Nee, lid maar. Willem! Ja. Ik heb die even geholpen. Oh, wat aardig. Zacht, Bob. Berlin whisky of zo. Ja, best wel. Ja, ik heb probeerd die kat te tekenen van het beeld. Hij komt hier in de buurt. Ja, mooi, gelukkig. Hij is wat groter en zwidder, maar dat hindert niet. Ja, doof verzaakst om die poster uit te Ja, printen. die maakt aan een printer. Is dit wel een poster? Hij is heel groot en heel breed en heel zwaar. Ja, maar dit helpt ook al, hè? Print hem maar wel even nu. Dank je wel, jongen. Hartstikke lief. Ik had waarin, John, trouwens. Oh, ja. Bij hem. Ja, Ja, die liggen spreken op. Ja, klopt. Het is de enige kat met een Giel Montaigne stuk. Nou, serieus even. Sjoerd. Dan mag ik het goed zeggen. Van de band Milo. Ja, heel goed. Op het moment dat de naam net met goed begint uit te spreken, dan wist het al de rust. Dus dat ga ik blijkbaar. Want ik roep constant Milo, maar het is Milo, hè? Ja, maar we kennen alweer de Milo uit België. Ja. Dus vandaar. Ja, precies. Hoe trouwens bij de naam Kamo ooit Milo? Onze zanger die heet Milo. Ja. En ja, hij schroot alle vestjes. Precies, dat wie een beetje de aanleiding. Daar is het begonnen. En nu ben we wel, nou doen we dat ik machinaal. Maar we binnen bij Dynamo Bleun. Ja, nee, niks mis mee. Goed. Leuk dat ze best, Sjoerd. Want Leslie, nou net heel lang geleden hebben een clip, nee, noem het maken. Ja. Met de reden dat je echt helemaal concreet bent, is omdat je hem jong in de buurt spelen. Ja, we spelen hier in Ljouwert. Ja. En we komen nou, of ik kom uit Friesland, uit Lollum. Ja. Maar de rest van de jongens we komen door het hele land en we wennen nog in Zwolle. Ja. En we komen net heel vaak in Friesland. Dus nee, je spelen hier net heel vaak. Nee, dus nou we hier tiert. Dus ik denk we met even naar Willem. Ja, nee, natuurlijk altijd welkom. De clip en het noem maar aan even Jerdelitten en Shinlitten voor de mensen die er beeld bij hebben. Eerst even naar Milo, want even voor de mensen die je net zo goed kennen. Hoe lang besteed je? Nou, 3 jaar. Okay. Ja. En in Zwolle troffen, studie of zo? Of gewoon echt troffen als muzikant? Nee, op de studie. Ja. Wel muzikantenstudie. Ja, precies. Ja, iets van beide. Welke studie? Conservatorium in Zwolle, ja. Welke kant doe je toe? Jazz en pop, maar ik ben wel meer de popkant opgang. Oké. Ja. En een bepaald instrument? Drums. Drum. Ja. Is daar in Oor studeren trouwens? Ja. Okay. Zeker, ja. Hoe viel je best? Ik ben in mijn 5e jaar van de fjouwer. Oké. Dus ik ben... Ja, daar zijn we naar nadenken. Ja. Goed zo. En had je enige planning of net? De planning is dat ik onthoud van dit hier kleren. Ja, toch echt wel kleren. Ja, zeker. Ja. Hartstikke mooi, man. Komt omdat, ja, dat zie je natuurlijk al op die opleiding. Je bent natuurlijk ondertussen met al die bands en muziek en met dat soort dingen bezig. Ik neem aan dat het daar luid op is gewoon echt lui. Nee, dat is een hele goede reden die ik er altijd maar bij vertel, inderdaad. Dat ik er ook maar horen ding ben. Maar sommige mensen redden dat ik wel niet fjouwer hier. Ja. Dus een beetje lui uit zit er ik niet. Maar. Wat is de bedoeling? Hoe zorgt het in de toekomst? Is dat mij een band als Milo? Of zei ik wil bij een orkest? Of ik wil wat oors of een hele oren kant op? Nou, ik zit wel echt in de popmuziek. Dus, en de band Milo. We ben ik wel eens west bijvoorbeeld maar de Beatles sessions. Ja. En dat is... Milo is echt een creatieve band. En daar kunnen wij de komende jaren nog geen heel maar verzinnen. Nee. Want dat gaat gewoon alweer de pad in. En dan moeten we weer een clip, bijvoorbeeld formatie of opnames. Maar ik heb je voorstellen straks voor squallenkomst, om het samen even te zeggen, dat zij ze ook wel een beetje een bestaan opbouwen. Ja, nou, ik wel commerciële dingen en bruiloften en partijen en ik jouw drumles. Kijk, dat dacht ik al, van pro-muzikant maak ik wel een bestaan van het lezen aan. En waar weet, hoe veel je mee komen met Milo, in ieder geval jong in Ljouwert. Ja, vertel maar even, wat ben je van doel? Wordt het een lange set, kwarte sets, treien sets? Het wordt 1 set. Ja, want het is een jong van 3 voor 12 Friesland. En er spelen 3 bands. En het begint om 11 uur en dan spelen wij 1 set van 3 kwartier. Mooie presentatie, Jonas. Ja. Waar ben je horen, 2 bands? Hartstikke mooi. Ja, is de kleer voor? Ja. Flashbang en Ganos Lal. Ik weet net dat ik het goed uitspreek, maar die ben er ik bij. Nou, en die had je in de nooit gehoord, dus dat wordt niet om die eens uit te nodigen. Nou ja, precies. Ja. En Milo, plaat. Ik vond een hele leuke clip trouwens. Mooi, dankjewel. Hoe hebben die maken? Weet je dat project of juist net?
Het is wel een groot project worden. Ja, en begint meestal mijn liedsidee. Ja, een vriendin van ons die zit in de filmerij, zeg maar. En die hier dit idee. En die kwam krek van een studie ouw. En die had heel veel mensen om haar heen van de studie erbij skarrelen. Dus we hier een crew van 3 man die alles voor ons regelen. En de hele, ja, was het op de clipjes, dat zal je maken mooi pieps komen. En dat is fantastisch. Ja. Vertel hem het verhaal wat mensen zien kennen. Want het is deze radio. Dus mensen zullen die clip nog net, ja, zie ik hem op YouTube. Maar vertel hem, er zit een soort nieuwslezer. Wat is dat? Ja, het is... wij zijn Anchorman, dat is dan de nieuwslezers inderdaad. En het versje heet Man in the Wall. Ja. En het gaat eigenlijk over dat... ik kom er even net uit. Ja. Het gaat erover dat mensen die... Bijvoorbeeld Facebook. En die krijgen alles van ons mooi. Ja. En ik, de nieuwslezers, er is bijvoorbeeld een sportman... Die zei dat in een bepaalde club heel belangrijk is. En dat zei hij op televisie. Dus mensen nemen dat oer. En de mensen, bijvoorbeeld wij hier aan Facebook. En we drukken op een orensite op een link. Dan weet Facebook dat wij dat leuk vinden. Dus dan krijgen wij daar weer advertenties van. Ja, dus het gaat een beetje over de man in the wall. De man die, of de mensen die u in de gaten houden zonder dat wij het terug hebben. Ja. Data. Het magic word van de laatste jaren trouwens. Daar komen de tijd ik nog wel bedoel. Goed, daar hebben we een prachtige clip om heen. Lekker noemer ik trouwens. We letten me even in de jaren. Maar even waarom naar jong. 3 bands dus. Van al voeren. Waar? Hoe let? Wordt er geen vregen? Nee, het is gratis in Café Scooters. Muziekcafé Scooters hier in Ljouwert? Ja, zeker. En dan kun je hem onder oren Milo. Ben je de eerste, tweede, derde band? Wij zijn de eerste. Eerste band? Ja. Dus, dan is iedereen nog lekker fris. Ja, precies, ja. Nog net vol met bier. Zit Volkert dan altijd door? Nee. Hé, Volkert? Volkert, best er ook bij? Ja. Nee, de eerste band net meer. Nee, ik kom eerst wel en daarna ging ik weer voor. Sjoerd, leuk dat je er is. Nou, ik hoop van Milo binnenkort ik er eens even de datum te plannen om je hier in de studio te hebben. Dus, maar goed, dat komt nog wel eens even. Jong in ieder geval in scooters bij een 3 voor 12 Friesland afdeling. Friesland Jong presentatie, ook het goed is in ieder geval. Café Scooters net staan met erheen. En dit is hem, het nieuwe nummer en een clip als de beeld behast van Milo. Freight train, dead weight. This is more than I can take. But it happens time and time again. Tons of people selling Jesus, searching for a common weakness. Would you please give yourself a break? I might as well start talking to the man in the wall, 'cause they know my name and they know who to call. No, they don't mind, they listen to it all. They're the man in the wall. Listen, I got something I'd like to share. I'll tell you about the when and where. For now I keep you on your toes. See my audience grow taller if I throw in some big dollar. That's if I even have a choice. I might as well start talking to the man in the wall, 'cause they know my name and they know who to call. No, they don't mind, they listen to it all. They're the man in the wall. They don't mind, they listen to it all. They don't mind, they listen to it all. They don't mind, they listen to it all. Misery, tell me what's right. We need something to keep us up at night. I might as well start talking to the man
Del van Milo. Jongst is er dus met 2 andere bands. Café Scooters, muziekcafé hier in Leeuwarden te spelen. En ik hoop ze in kwart weer eens in de studio te hebben. En dit weer de nieuwe clip. Is gewoon echt te vinden trouwens, gewoon op YouTube. Mocht alleen een radio ervoor gaan. Lekker de radio horen hier. En dan kun je er echt nog wat beelden bij krijgen. Zusjes, nog een keer, want ze doen nog een nummer. Was een grote kerel nu? Zeker. Meestal van oud was het liedste, toch? Ja, ik ben al met de krenten. Ja. Ja, dat is best nog heid. Dus, ja, daarom. Nog een trap, jongen. Dat is wel, ja. Was het nog meer of net? Ja, weet je, maar krijg natuurlijk dat het geen Oosterse season, hè? Dat, nee? Als je gunt is, zeg ik altijd toch maar. Oh, wat mooi zijn. Prachtig. Nieuwe single. Zeker. Nou, we hebben eigenlijk een nieuwe single. Van de week hebben we een nummer gemaakt. Ja. Hebben we gauw demo's maken en Juster en Eddie Juster opgenomen. Okay. Vanmorgen een liedfilm maken en dan vanmiddag gaat je online. Wat een haast, joh. Zeker een haast, ja. Een bergouw. Gewoon een werk in te likken. Ja, dat mag we net volle doen. Wat gaat het door? Het gaat eigenlijk over, we willen eigenlijk de boeren die in oktober naar Den Haag, dat gaan vaak alle boeren, van hard onder de riem steken met dit nummer. Het nummer heet Boeren aan de Macht. En ze wordt in Den Haag maar eens op wat te zeiken. Ja, vies dat het te 4 gaat? Ja, ik denk wel, dan wordt het ook de hutwerkende man die is eigenlijk wel de lul, om het zo maar even te zeggen. Ja, nee, je spreekt je bruut. Of die wordt er de stront hellen, om het maar even op een goede manier te zeggen. Ja. Worden boeren verkeerd benaderd in de hele discussie om dat stikstofverhaal? Ik denk het wel. Ik denk, daar ben ik wel oren manieren en ik vind wat de 4 gaan. Ja. Vandaar het nummer. Ja. Doe je net zo vaak? Echt uitspreken over dit soort onderwerpen? Nou goed, het is natuurlijk wel, het is wel echt, wij spelen eigenlijk alleen maar op platteland. Ja. Dus ik vind wel dat we iets veranderd waren mooie. Nou, prima. Hoe heet het? Wat zei je? Het is denk ik vooral dat de boer vooral de Zwarte Piet thuis koud wordt. Want stikstofbeleid. Ik ben jong op je bed, iets serieus te vertellen. Ja. Nee, maar ik bedoel, er zijn meer plakken. Wees wel wat onderweg is natuurlijk. Flamefield, helemaal luxe reizen. Dus inderdaad, wat Sipke zei, even hard onder de riem. Ja, dat is het. Boeren aan de macht. Zit ze Heima en Sipke de Boer. Hoe was dat? Ik koos ik vrede niks meer, hoort. Want doe kerst dan net iets melken. Dus wat maakt heel over de boeren. Dit is hem. De zusjes. Hoe heet het toen maar trouwens? Boeren aan de macht. Live in Oudewijn. Voor het eerst, hè? Laat de boeren toch boeren, geef de boeren maar de macht. Wie is er niet met melk grootgebracht? Laat Den Haag maar razen, te veel mest is ongezond. Waar koeien grazen, ligt nou eenmaal stront. De boer wekt zich te pletter met zijn hart en zijn verstand. Hij zorgt voor de dieren en hij houdt van zijn land. 6:30 s'avonds, hé, daar komt een trekker aan. De boer is pas klaar wanneer het werk is gedaan. Laat de boeren toch boeren, geef de boeren maar de macht. Wie is er niet met melk grootgebracht? Laat Den Haag maar razen, te veel mest is ongezond. Waar koeien grazen, ligt nou eenmaal stront. De boeren wordt geplaagd door de regels uit Den Haag. Maar hij produceert wat de markt van hem vraagt. De boer doet dat met liefde en passie voor zijn vak. Nu krijgt hij stank voor dank van die Haagse kak. Laat de boeren, geef de boeren maar de macht. Wie is er niet met melk grootgebracht? Laat Den Haag maar razen, te veel mest is ongezond. Waar koeien grazen, ligt nou eenmaal stront. Niet urenlang vergaderen, de boer houdt het kort. Maar 's avonds hebben wij gewoon eten op ons bord. Na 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 na. Na
geef de boeren maar de macht. Wie is er niet met melk groot gebracht? Laat den aap maar razen, te veel mest is nog gezond. Waar koeien grazen, ligt nou eenmaal stroom. Waar koeien grazen, ligt nou eenmaal stroom. 26 oktober, nogmaals dames en heren, vieren ze hun feestje, het 10-jarig bestaan. In de trein ben nog een peerkaarten voor, onder andere de snollebolletjes. Waar ik verder nog? Jimmen natuurlijk. Jelle B. Jelle B. Joop Obama de president. Ja! En face DJ Sipke. En een heel prille boeren. Welkom in ieder geval dan. Top dan de win, dankjewel. De Suskers dus. Wij gaan op naar het Nijs. Vanzelfs geen twijfel mogelijk. Friesland is het beste land van de Ierde. En dat hebben we weten. Massaal is er reageert op de quiz over het Nijs van de Dij in Wijstraaldwij. Want de hele maand september is daar de enige echte officiële Friesland doormatten te winnen. Maar september is haast voorbij. Dus herst nog net maaidien, dan is dit die laatste kans. Wijstraaldwij is er alle werkdagen hier bij Omroep Friesland op 92.2 FM van Fjouwer tot Zon. Dus stem hoor en lees beslag op een van die doormatten. En wie is hier net om te verliezen, hè? Want nog hield die geld! De laatste zaterdag van september, Flyalfeest. 's Morgens de unieke boerenoptocht met 80 stuks rijdend antiek. En daarna gaat het landgoed open. Jong en oud beleeft actief een dag anno 1920 met nostalgische kermis, ambachten, theater en demonstraties. Het platteland wordt bewerkt met de hand, paarden en tractoren. Kijk ook op flyal.nl. Mega make-up deal bij Trekpleister. Alleen deze vrijdag 1+1 gratis op heel veel make-up. Mixen mag, dus maximaal inslaan deze 1+1 make-up deal. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Snijn in Bureau de Vries. Nou, ik kwam Harriet per toeval tegen. Regisseur Job Tichelman maakt een film over Harm die het Harriet waar. Harriet? Ik ben Michels en het is ik mooi dat oren zelfs wezen kennen. Haar vrouw Sipi. Je trouwt met een man en het is nou een vrouw. En Job. Bij het filmen in Wommels en ik heb nog nooit de afkorting LHBTI enzovoort gehoord. Oer de film Mevrouw Faber. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Ik val nog steeds op muziek, dus wat dat betreft... Mag het licht uit? Mag het licht? Zaterdag 26 oktober is het weer Nacht van de Nacht. Honderden bedrijven, gemeenten en instellingen doven dan de verlichting van kerktorens, monumenten, kantoren en reclamemasten. Er zijn ook evenementen in het donker, dus doe het licht uit en kom naar een van de honderden evenementen tijdens de Nacht van de Nacht. Kijk op www.nachtvandenacht.nl. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. 24 uur een Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Gert Kluk met het NOS-journaal. In Den Haag zijn duizenden mensen bijeengekomen om actie te voeren voor snelle, uitgebreide klimaatmaatregelen. Na een aantal lezingen en muzikale optredens lopen de deelnemers een protestmars door de stad. Ze eisen dat de Nederlandse regering zich inzet voor een ambitieus en sociaal rechtvaardig klimaatbeleid en hebben mensen opgeroepen om vanmiddag naar Den Haag te komen in plaats van te gaan werken of studeren. In veel landen wordt vandaag actie gevoerd voor snelle maatregelen tegen klimaatverandering. Bij een inval in 2 loodsen in Tilburg zijn 30.000 joints en ruim 100 kilo hennep en hash aangetroffen. In 2 kluizen in de loodsen vond de politie ook €500.000 aan contanten, sieraden en horloges, andere waardevolle spullen en een wapen. De huurder van de loods is opgepakt. Leraren in het basis- en voortgezet onderwijs dreigen met een landelijke staking op 6 november. Ze willen zo druk zetten op het kabinet om extra geld vrij te maken voor onder meer een hogere salarissen en verlaging van de werkdruk. Premier Rutte wil wel eenmalig extra geld beschikbaar stellen, maar een bedrag heeft hij niet genoemd.
Alle rookruimtes in de Nederlandse horeca moeten per direct dicht, staat in een uitspraak van de Hoge Raad. Sinds 1 juli 2008 geldt in Nederland een rookverbod in de horeca, maar er werd een uitzondering gemaakt voor speciaal aangewezen rookruimtes. Het is niet duidelijk of het rookverbod meteen gehandhaafd gaat worden. In een loods in Ridderkerk woedt een grote brand. De vlammen slaan uit het dak. Vanwege de rookontwikkeling is een toerit van de A15 richting Ridderkerk afgesloten. Ook is er een NL-alert verstuurd met de oproep ramen en deuren in de omgeving te sluiten. In de loods in Ridderkerk zit een timmerbedrijf. Of daar mensen gewond zijn geraakt is nog niet bekend. Het weer, er trekken nog wat buien over de kustgebieden. In het binnenland wisselen bewolking en zon elkaar af. Het wordt 17 tot 19 graden. Vanavond op meer plekken regen en kans op onweer. Ook dit weekend verloopt wisselvallig met veel regen en maxima van 17 graden. Dit was het NOS Journaal. Azus, het waren oren van Noorderwind Live. Onder oren mij het duo Boya Kira. Maar we hebben nog Klaske de Wal hier in de studio. En we hier nog praten over hartstikke leuke evenementen en zaken die al hier in de agenda staan. Graag dadelijk. Stel je eens voor, je laatste rustplaats midden in de natuur. Onder een boom of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis. De mooiste rustplaats in Noord-Nederland. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Snein, in Friesland ook. Een onwennig hier. Keusner Its Willemsma werd 20 hier. Maar hij is net in een feeststemming, omdat heel oren dingen een pleegje. Friesland Doc. Snein bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur aan alle oren. Natuurbegraafplaats Bremerwildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Verjaardagstaart sturen? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Je spijsvertering kan je in balans brengen, maar ook slopen of zelfs je dood worden. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maaglever-darmstichting. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Welkom bij het tweede bedrijf van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we deze horen natuurlijk de Suskies hier in het komende uren. Straks Klaske de Wal had een prachtig mooi album Clear. Na week zult al die gepresenteerd worden en released. En we hebben het duo Boya Kira hier in de studio. Dat is aardig mismaak. Ik was al je maar even, misschien de jou net, maar wel lekker hing in blue. Radio, televisie of internet. Want we kregen al heel wat aardige reacties, volk, het binnen op dat nummer van de Suskies, hè? Ja, ik kreeg ik al een van een boer. Ja. En nou, dat giet misschien wel wat trouw. Want maar die columns van mij, dan heb ik hem, de vorige column, dat ging ik even om die boeren even in goede dialoog te zetten. Ja. En nee, maar het is heel belangrijk, ik nou wat de Suskies doen met hun nummer. Van de boeren die hebben hulp nodig. Want ze roepen en razen dan alleen nog van, hey jongens, waarom wij? Nou, en als er dan oren binnen die snappen en helpen een beetje draagvlak voor die boeren te creëren. Ja, dat is gewoon heel belangrijk. Want zij werken een keer zo harder als u. Dat is een feit. Of... Hoe wist u dat? Nou, Just me net met mijn wal. Nee, jongens om een half uur, dan ben je toch net bereikbaar. Nou, en dan heeft de boer nog eens in stal ontchecken. Ja. Ik ga ooit wel hard werken. Toen werkte ik in een wegenbouw. Maar dat weer 4 in. Je praat ik alleen maar meer. Ja, dat merken wij. Slapouw. Ja. Hey, du was aan de column, hè? Ja, ja, klopt. Straks. Ja, aast. Hey, eerst blokje rammen, toch? Alberto Stegeman, zei je dat wat? Ja, van VS. Freek Vonk? Ja, die natuurwetenschapper. Deze heren. Serieus? Ja. Tenminste, als ik goed begrepen, maar ik ze zou oorspreken. Waar is van je Freek Vonk en waar is Alberto Stegeman eigenlijk? Ik ben Alberto Stegeman. Hi, leuk dat je er bent. Ja, bedankt Willem. Het is wat anders dan SBS. Ja, dat is wat anders, ja. Maar ja, je kan hier ook mee confronteren, dus dat is mooi. Ja.
We praten straks even, dames en heren, dit is een duo, dat heet Boya Kira. En als je hun verhaal leest, Suver krijgt bij de Liedsprijs van Friesland had ze mij die. Dan nemen ze onder oren als een van de invloeden Sietse van Essen. En ik ben een enorme fan van Sietse van Essen, dames en heren, al heel lang. Hij is hier ooit in het Dokkum Lokaaltje. Dat vond ik fantastische muziek. En als je de muziek een beetje duiden wil, dan zoen je zeker dat dit een beetje die convolut geeft, maar dan heftiger, luider. Dit is Boya Kira live in Noorderwien! Lekker. Je mag ervan horen, maar ik vind het heerlijke muziek. Dames en heren, Boya Kira. Met je beiden ben ze straks door zijn nog 12 van dit soort stukken. Dan neem ik het maar even. Ja, Volker. Ja. Ik sta er versteld van. Goedemorgen. Ja. Hey, doe ik wekker. Ja, ik vind je Shantykoor nog en de potentie van muzikaal dorpsplan te wijzen, dan moet je er roem te Ja, verwijzen. want ik zie hier winnaar halve finale van... De Liedsprijs. Ja, nou, ja, De kleine prijs van Friesland. ik bedoel maar. Dat behel je net samen maar even. No?
Straks nog Ian achter de vleugel, dames en heren, om even de diversiteit van dit programma nog te duiden. Straks heb ik nog Phil Gates hier met de band in de studio. Die komt in Amerika bij en die maakt fantastische blues. Dus van alles wat je hoort. Straks praten we met hun. Doe eens een column. Ja, zal ik hem eens even voorlezen? Ja, mag ik de microfoon vast horen of doe je dat zelf? Ja, ik wil hem zelf, ik wil beter horen. Dan is voor jou de studio. Nou, geweldig. Ik ben een jonkje van 4 en nadat Sinterklaas maar de stoomboot in het land aankwam weer, waar ik altijd grut fan van Zwarte Piet. Want bij hem moest ik wijzen van de piepernutten. Jongens zet ik me beide klompen bij de kachel, vol met wattels en heer van het hinder. En ik zong op mijn allermooist: Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Ik wist dan zeker dat de oormlaars beide klompen graatvol met piepernutten en cadeaus zitten. Na een hele nacht van zenuwen net sliepen kind, wie het de oormlaars vaak zijn grote teleurstelling, beide klompen leeg. En wat wie ik dan lelijk? Als dat op 5 december Zwarte Piet op het ruut sloeg, ik als een waakhoen naar de voordeur draafde en hier op hier Zwarte Piet net zeg. Ik wil altijd om een handtekening vregen, maar het in me nooit slagen. 10 jaar later ben ik begonnen om zelf Zwarte Piet te spelen. 9 jaar lang kwam ik als de Friske Pieter in Garrediek aan. En daarmee als Friske Pieter van Huiskamer ons kwallen reizigen. Een drukke maar prachtige tijd en werkelijk een groot feest. Maar dit hier is Friske Pieter vermist. Elke keer een opsporing verzocht wil Belly, maar hij bloedt voor altijd in Spanje. Ja, ik ben er maar gestopt. Net vanwege de discussie, maar om tijd vrij te maken voor oren ding. Doet ik vorig jaar met dat besef van het laatst in mijn leven op de stoomboot stond van de intocht van Garrediek, wil ik daarvan 100% genieten. Maar ik dacht, hoe lang zou zo'n intocht nog maaien? Misschien is het voor iedereen hier aanst op de boot wel de allerlaatste keer. Wij leven in een land met een heel soort verskaat. Dat is mogelijk. Wij hebben al de weekend erbij stilstaan, omdat wij al 74 jaar lang in vrijheid leven maaien. Dat is net vanzelfsprekend, dus goudwurg. Mensen vanuit de hele wereld leven hier met eigen tradities, meningen, oorlevenswijzen en oorleeuwen. Maar deze vrijheid zorgt er wel voor dat wij zelfs soms een stapje waarom moeten. In uw traditie van Sinterklaas en Zwarte Piet vieren is daar een voorbeeld van. Om een stap waarom te doen, het de NTR van de week bekendmaken. Zij organiseren de landelijke intocht. Er zullen alleen nog maar roetveegpieten te zien wijzen. Alle Zwarte Pieten binnen dus vermist. Maar ook de stoomboot, want Sinterklaas komt dit hier maar de trein aan. In steed van de boot, zodat skip de volle CO2 uitstoten. En maakt de milieuzone van Apeldoorn net in. De blokkeervriezen, dat binnen misschien wel de laatste mensen in de skiertnis die nog vochten hebben voor Zwarte Piet. De slag om Dokkum is al verlen, want 15 van Harren stond al een week van de rechter, gong in hege beroep en ik nou eerst het OM beste taak straffen. In oktober zal er uitspraak dienen worden. Hoe dan ook, ik hoop je dat mijn band later ik balen kennen dat beide klompen leeg binnen. Maar zat nou liek het, ik hoop je het vanzelfs van net, zullen wij Zwarte Piet missen matten. Hij is correct als Friske Pieter vermist en bloedt in Spanje. Het enige schepsel wat vermist is en misschien waarom komen kan, dat is Willem zijn kat Bob. Ik hoop je dat heel lauw het nou ontziekjen is en dat er weer Bob en wetter komt. En oors Willem, maar Sinterklaas de poster opsturen en na een jontje in november de skerjonties opzetten, een Sinterklaasfestjes jongen en hopen dat Sinterklaas die kat Bob vond het. Dankjewel jongen. Hartstikke mooi. Ja, applaus. Ja, kom. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. We praten straks verder. Ja, een column staat op zichzelf. En dan gaan we net door discussiëren. Dan kun je even bezinken letten wat je ervan vindt. En mij natuurlijk altijd reageren. Altijd welkom. Ik ga naar de man van Boy Ja Kira. Kijk, vregen wij die naam vast zit of zit het nergens voor? Jawel, dat zijn 2 honden van onze favoriete vlogster. Oh. Ik weet haar naam niet, Roep. Jolanda. Ja. En Jolanda, wat voor vlogster is dat? Ja, een hele bijzondere met niet zoveel abonnees. Ja. Oh. Nou, dat gaan we vandaag. Ja. Dat moet een beetje omhoog krikken. Ja. Hey, hoe lang ben je al bij beiden bezig? Je komt uit Lekkem, begreep ik? Ja, zeker. Ja. Kom je uit de orenbands bij? Hoe dat ontstond? Ja, eigenlijk waren we hiervoor, waren we Das Kapitaal.
Maar die zijn beide verdwenen. Die zijn spoorloos. En toen hebben wij een beetje een soort van de plek van hun ingenomen. Ja, en nu doen we dit. Ja, lekker. Ja. Sietse van Essen, een van Grudde Fabel. Ja, dat is een mooi figuur. Ja. Uit welke periode? Want hij is nog met Nothing bezig. Die kwam in december ook nog verwacht je trouwens in deze show. Of zet je hem toch echt documentatie of? Ja, beide. Met documentatie, daar luisteren we zelf ook wel veel naar. Ja. Gekke breaks. Ja, geweldige band, ja. Hoe vier je met de ambities met dit duo? Want je maakt mij die in de kleine prijs van Friesland. Hele finale won trouwens. Net de finale helaas. Nee, maar we hebben wel de runner-up van de halve finale. Dus dat was meer dan dat wij nodig hadden. Ben je vooral een live act? Of doe je hem de studio in? Komt er nog materiaal uit? Ja, eigenlijk zijn we daar niet zoveel mee bezig. Ik denk, we hebben laatst een nieuwe single opgenomen. Die heet Wow. Die doen we later ook nog. Maar voor de rest... Je maakt eigenlijk allemaal niet zoveel uit. Lekker spelen. Ja. Ik vind het fantastisch. Creatief. Hoe heet het? Je nou eigenlijk wat noemen ze onderkort spelen? Even 2, een korte. Gaan we eerst even, dan starten we er even mee. Die heet Too Late. En daarna is het A Man. Blied hem er binnen. Dames en heren. Boy Akira!
Boya Kira, straks doen ze nog een noemen trouwens. Jongens, blijven in de buurt, want ik nog even een interview bij de bar. En Klaske, ik kom na de break, kom ik bij de dame die straks achter de vleugel zit. Die heeft mij hele mooie liedje versjes, zit ik er maar even bij. Ja, dat is ik Noorderwien. Stel jezelf even voor. Hoi, Willem. Ik ben Ruud van Es. Ja, dat dacht ik al. En vertel het zelf maar even. Jullie gaan wat leuks doen. Ja, aanstaande zondag. De Distinguished Gentleman's Ride. Voor de 5e keer in Leeuwarden. En, wat houdt dat in? Wij halen middels een alternatieve motortocht halen wij geld op via sponsoring. En dat doen we voor 2 fondsen. Het eerste is prostaatkanker. Nou, dat geldt voor de heren vanaf een jaar of 50 over het algemeen. Helaas. Dank je, ik ben 51 net geworden. Ja. Ga door. Ik ben het ook al hoor. Ja. Maar een ander probleem wat minder bekend is de geestelijke gezondheid van jonge mannen. Ja. Jonge mannen tussen de 20 en de 40 worden zwaar belast in de maatschappij. En ook daarvoor proberen wij aandacht en fondsen te werven om die mensen te helpen. Wie is wij? Vertel eens, wat voor club is het? Het is een hele grote club. Het zijn ongeveer 120.000 motorrijders over de hele wereld. En we rijden allemaal op dezelfde dag. Een bepaalde leuke route, in dit geval door Leeuwarden. En we hopen daarmee dus aandacht te genereren en fonds te genereren om prostaatkanker de wereld uit te helpen. Wat bindt jullie allemaal, los van het goede doel? Wat ons bindt is een hele goede vraag, Willem. Dat zijn de motoren. We rijden op motoren van voor 1970. Dus dat is een van de eisen die we stellen aan deelnemers. Dat een keihard ijs trouwens? Nou ja, keihard in de zin van als jij een motor hebt van na 1970, mag je ook meedoen. Maar dan moet hij wel verbouwd zijn naar een stijl van jaren 70, jaren 60, jaren 50. Een café racer, een Brad style. Nou, aparte motoren. En we waarderen het als je een beetje netjes op de brommer zit. Dus wat die link moet jij maken, want je ziet er prachtig uit. Voor de mensen die de radio voor hij shot er echt distinguished uit. Ja, dat lekker de tong breken. Ja. Mooi petje. Welke stijl, welke jaren zijn dit? Heb je een bepaalde periode? Ik heb een motor uit de jaren 70. Ja. Dus ik kan daarin blijven hangen. Ja. Maar heb je een motor uit de jaren 30, probeer dan iets uit de jaren 30 aan te trekken. Leuk man. Ja. Wat voor motor heb je? Ik heb een oude Harley uit de jaren 70. Mijn vriendin rijdt op een BMW die verbouwd is, ook uit de jaren 70. En iedereen kan gewoon meerijden. Dus als jij een motor hebt uit 1994, maar je hebt er een mooie café-racer van gebouwd, welkom. Leuk. En we hebben mazzel, want dit jaar wordt het prachtig mooi weer op zondag. Windstil. Geen regen. Graadje of 19, misschien 22. Dus ja, ik zou zeggen, iedereen komen naar de fabriek. Dat wil ik even vragen. Wat is de route? Waar beginnen jullie? Waar eindigen jullie? We beginnen en eindigen aan de James Wattstraat, nummer 4. En Leeuwarden. Dat is in Leeuwarden, inderdaad. En we hebben ervoor gezorgd dat als je er om een uur of tussen 1 en 2 aankomt, dat er een paar leuke bands spelen. Goeie bands. We beginnen met Gerco van Beek uit Leeuwarden. Speelt leuke gitaar, surfmuziek. We hebben Nancy en de Sinatra's, ook een Friese band met een genre wat zich volgens mij wel tot de jaren 30 tot en met de jaren 70 uitspreidt. We gaan naar de Evening Architects luisteren. Dat moet ik eerlijk zeggen, dat vind ik wat moeilijker te benoemen. Die maken hun eigen nummers, eigen muziek spelen ze. Wat minder voor de hand liggende instrumenten gebruiken ze. Dus gewoon erg interessant en leuk om mee te maken. En als uitsmijter hebben we de Bouncers, een ska-act uit Noord-Holland met blazers. Dat zijn ook nog eens dames. Nou, die swingen de pan uit. Dat is ongelooflijk. Dus ik zeg, neem je zonnebrand mee en kom naar de fabriek. Hoe laat? Kom er om 1 uur of 2. Dat is mooi. Dan komen wij terug van ons ritje. Zie je de brommer staan, zie je wat Amerikaanse auto's staan. En de bands beginnen. Succes. Snijn, var een goed doel. Watstraat, nummer 4, zit ik maar even van oren en oor. Muziek, motoren en heren in prachtig mooie kledij, kijk je me vertellen. Net zien ze dan die spiekerbroekjes van mij. Goed, maar zij zitten dan ook op de motor. Dank u wel, succes. Dankjewel Willem. Tot ziens.
We gaan weer op naar het Nijs. Daarna Boya Kieren Gieke en dan Klaske de Wald hier in de studio. En we blikken even vooruit op wat er al hier in Neushoorn nog op het programma staat. Maar dat doen we straks. Is het Nijs? Yes! Nu bij Kruidvat alle Garnier Skin Active gezichtsverzorging en gezichtsreiniging 1+1 gratis. 1+1 gratis, dat is een beauty van een aanbieding. En natuurlijk weer van Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Inspiratie en handige tips van Intuin viest op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Een gammelwiel. Aan de koffer die de wereld overging. Rollend, tillend, hollend. Alle klappen opving. Maakt het nog geen onding? Waardeer het. Repareer het. En begin op repareerhet.nl. Een initiatief van Sieren. Zet nu in op de Eredivisie en word... Weet jij het beter? Zet in en win. Toto is een spel van Nederlands Loterij. Speel bewust 18+. Zonnepanelen. De een zegt dit, de ander roept dat. Zo onduidelijk. Vertrouw daarom op de zonne-experts van Vereniging Eigen Huis. Ken ik. Want door onze collectieve inkoop hebben we ervaring met 150.000 geïnstalleerde zonnepanelen. Klinkt goed. Doe de dakcheck op eigenhuis.nl. Dat geeft helderheid. Vereniging Eigen Huis. Sta sterker. Ben bewust bezig met mijn mobiel. Nu mijn SIM-only met 3000 MB 4G-internet. Al vanaf €59 per maand. Kijk op ben.nl. Zonnepanelen? Laat u niets wijsmaken. Gebruik onze ervaring met de collectieve inkoop zonnepanelen. Ga ik doen. Doe voor de zekerheid de dakcheck op eigenhuis.nl. Check. Een 9,3 voor Regiobank. Volgens recent onderzoek van de Consumentenbond zijn Regiobank-klanten weer het meest tevreden over hun betaalrekening. Ook voor service en online bankieren krijgt Regiobank de hoogste cijfers van alle banken. Open ook een betaalrekening bij een zelfstandig adviseur bij u in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Kootstra Advies Boetenpost. Maak je een oorspraak voor een goed advies. Schil je 0511 44 44 De kopjes zit clear. Wij binnen jouw bank, Regiobank. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azen Stroch met het muzikale feestje. Onder oren mij Klaske de Wal hier in de studio. Maar eerst het Nijse de provincie met Dieter Sijens. De provincie moet het Rijk een brandbrief sturen over de verhuurderheffing. Dat vindt de FNP. Juist waar duidelijk dat woningcorporaties miljoenen aan het Rijk aandragen moeten om de staatsschulden onderen te brengen. En dat ze daar toch minder yield hebben om hun eigen huizen te stekken. Voor wonen Noordwest-Friesland bijvoorbeeld gaat het om 26 miljoen in 10 jaar tijd. Dat oorsbrukt weer kunnen zorgen voor het energiezuinig maken van 400 huizen en voor het vervangen van 160 oude huizen. De FNP vindt dat het yield hut nodig is in Friesland zelfs en dat de provincie daarom in actie komen moet. Het is die maar de speciale smokeromten in cafés, kroegen en restaurants. Dat had de Hegerierjoet bepaald. Het verbod op de smokeromtes gaat voortdurend in. De zaak wie ontspan toch Clean Air Nederland. In Friesland bij vanzelfs een soort cafés dat nou nog zo'n smokeromte is. Koninklijke Horeca Nederland zei dat de uitspraak dramatisch wezen zal. En dat vindt Corné van der Erve van de Friese afdeling ek. Het is echt vreselijk. Wij willen gastvrijheid bieden. Wij willen onze gasten ontvangen. En wij willen ook gasten ontvangen die kunnen roken. Daar hebben mensen die hebben daar alles aan gedaan. Die hebben daar bij wijze van spreken hun laatste cent aan gespendeerd. Want eerst het rookverbod, toen de alcohol van 16 naar 18 jaar. Het is klap op klap. De advocaten van het kantoor van Anker en Anker in Ljouwert lezen de eerste 2 weken van januari het piketwerk Del. Ze sluiten haar daarmee aan bij een landelijk initiatief onder strafpleiters. De advocaten protesteren tegen het besluit van het kabinet om geen extra yield beschikbaar te stellen voor subsidieerde rechtsbijstand.
Een piketdienst in de advocatuur betjut dat advocaten beschikbaar wezen moeten om vertochten bij te staan bij haar politieverhoor. Die bijstand zal er dus in de eerste weken van januari net wezen. Dat betjut dat verklaringen van vertochten bij een verhoor net rechtsgeldig binnen als bewijs. Klachten terug bromtonen, leeg frequent lood, hiet dat ook wel, die nemen hield niet meer ta. Dat zei Gerard Hoijering. Hij is lood- en luchtadviseur van de Frieske Uitvieringsdienst Milieu en Omjouwing, de FUMO. En hij onderzoekt het klachten van mensen. Maar het slaagt het haast niet om de banen van het lood te vinden. Ja, dat is heel moeilijk, want het leefbaar lood dat had drie eigenlijk speciale karakteristieken. En één daarvan is omdat het lood zo'n hele hege, ik bedoel een lange golflengte had. Dat is wat technisch, maar daar kennen we geen richting aan. Omroep Friesland het onderzoek naar wat overal in Friesland meest kan lezen van zo'n leeg frequent lood, is er een enquête over invullen op uw website. Dan het waar. De lucht is groen en ons zee er kans op een bui. Verder is het meer droog en de zinnen kunnen er ook bij komen. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad als 18. Morgen buien, maar ek zinnen. Het waait morgen hut, het wordt morgen weer 18 graden. Sneeuw, ek, rein en huddewien en dan wordt het 17 graden. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Het is weer Brugmania bij Brugman met 25% korting op alles. Ook op de allernieuwste modellen, zoals die greeploze keuken met stoomoven en die designbadkamer met regendouche. Dus ook toe aan een Brugman? Kom voor zondag naar de winkel voor 25% korting, plus een cadeau naar keuze. Je hebt nog 2 dagen. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl/zorg. Hey Beauty Lover, nu 30% memberkorting op bijna alle producten als je er 3 combineert. In de winkel of op easypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Ergens in een kast vond ik een doosje sieraden. Daar had ik al jaren niet naar gekeken. Dus liet ik bij Goudwisselkantoor de waarde bepalen. Ik kan je zeggen, we hebben meteen onze vakantie geboekt. Benieuwd naar de waarde van uw kostbaarheden? Zoals sieraden, diamanten, horloges, gouden en zilveren munten of antieke voorwerpen? Kom naar Goudwisselkantoor bij u in de buurt en laat ze vrijblijvend taxeren. Natuurlijk kunt u het ter plekke verkopen of verpanden. Kom langs of kijk op goudwisselkantoor.nl. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Oh, je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Zijn uw kostbaarheden goud waard? Kom langs voor een vrijblijvende taxatie of kijk op goudwisselkantoor.nl. Goudwisselkantoor, dat is goud waard. Omroep Friesland. Azes achter de vleugel, Klaske de Wal met haar nieuwe plaat. Maar eerst nog een keer Boya Kiras, ben met hun twaan. Ja, de echte naam neem ik bij op, maar even net. Ik bedoel, toch mooi wat in de rol, want het is natuurlijk Alberto Stegeman en Freek Vonk. Dan ben ik even kwijt. Waar vind je hem? Bist u nou Freek of bist u Alberto? Weet ik niet. Oh. Maar du bent wel een burgemer. Ik ben een burgemer. Ja, mooi man. Ja. Dat spreekt voor jij. Zeker. Hey, ik jij hem lekker frieken. Ik vind het fantastisch. Natuurlijk, Master van Horst, heel specifiek en uitsprutsen muziek. Zit van een volle leven, dat ik hem lokaaltje, maar bent er meer invalshoeken dan je zeggen, hey, dat is voor u een soort muzikale hemel? Gigi Allen, Rompenprop. Verder, ja, René Teuben vinden we heel leuk. Dat is ook een vlogger. En paarden vinden we ook te gek. Ja. Steen hem noemen helemaal vast? Of ben je hem bijvoorbeeld zoals een mix van mij ik nog moet improviseren? Of zit het echt wel helemaal vast? Ja, het staat wel vast. Het zijn wel nummers. Maar we gaan straks denk ik een album opnemen die we niet gaan schrijven van tevoren. Nee, dat is ook wel een uitdaging. Hè? Ja, dat lijkt me wel leuk. Ja, hartstikke mooi man. Tof dat je er binnen. Boyke, welke nummers? We hebben 12 recorden, een hele kwatten en een wat langere. It's Not Working en Wow. Life ain't not a win.
Nou, dat lijkt me wel duidelijk, toch? We doen helemaal niks. Oh nee? Nee. Ik wil je vertellen. Ja. Wat een ongelofelijke smeerlap je bent. We gaan dit naar de politie brengen. Weet je vrouw hiervan? Ja. Maar weet ze ook wat je echt doet? Je bent een vieze oude man. Nee hoor. Een therapie noem je dat? Dit noem je therapie? Goedendag mevrouw. Kom maar, ik zal me even voorstellen. Ik ben Albert Stegeman van het televisieprogramma. Ja. Nou, kijk aan. Ik heb uw man ontmaskerd. We gaan ervoor zorgen dat u gaat stoppen. En u had al lang moeten stoppen. U moet met pensioen. En u mag helemaal geen klanten meer. Wij gaan dit aanhangig maken bij de politie. Ja, wat doe je? Met gewoon een hele oude viespeuk. Niet doen. Dan word ik boos op je. Nou, kom maar. Beetje boos. We gaan dit Nederland laten zien. Helemaal allemaal. En er is nog één ding wat ik even wil zeggen. Oude viespeuk. You have nothing to fear but clowns themselves. Bedankt allemaal. Tot ziens. Een hele fijne avond gewenst. Veel plezier bij de volgende band. Lekker neet gaan. Wij waren Boy Akira. Groetjes thuis. Ja, dames en heren, Boy Akira. Applaus. Heerlijk. Ik hou er wel van. Lekker ontregelend. Nog één vraag, want ik vind hem echt fantastisch. Hoe ben je hem te vinden op internet? Ben er pagina's, sites of wat dan ook? We hebben Facebook. We zijn te zien op Facebook. Boy Akira. B-O-Y.
Akira. En ons mij ze mij altijd mailen. Tot de volgende keer, jongens. Succes. Dank u wel, Wil. Hartstikke mooi, man. Mooi keer. Ja, het is weer zoals oors en daar hok ik nog van. Daar ben we als programma ik voor om daar een podium om te bieden. Straks in het lijst horen. Blues, absoluut. En mooie akoestische muziek. En ik nou nee, Klaske de Wal. Om de extreem maar eens even weer te benadrukken, Klaske. Want doe dus echt iets oors, hè? Ja, totaal. Ja, echt hele orde sfeer. Maar... Hoe bevreemd is dit voor jou? Ja, behoorlijk wel. Ja, ja, het is, maar het is ook wel weer mooi dat iedereen zijn eigen stijl had. Hè? Ja, dat vind ik mooi. Dat is mooi muziek. Ja. Daar ben ik dan wel heel extreem in om dit soort jongens uit te nodigen. Ik vind het geweldig. We praten straks even wat wijdwijdiger over die muzikale aspiraties, ambities. Volgens mij best u al een behoorlijke die douane, of niet? Ja, dat klopt. Ik ben eigenlijk zo'n 15 jaar geleden ben ik echt begonnen met het zelf schreeuwen van eigen muziek. Yeah. En daar ben ik begonnen eigenlijk in het Engels. Toen op een gegeven moment ben ik een beetje oerstap naar het Nederlands. En nu ben ik weer rondgekomen naar weer in Memmetaal. En het Fries, ja, had ik uiteindelijk weer, daar ga ik nou dat nieuwe album van maken. Yeah. En ja, ik vind het zo'n prachtige taal om in te zongen en ik. Dus de Memmetaal die jou toch krijgt weer even een orendimensie, vind ik. Ben is in Amsterdam, maar al lang? Best al lang Fries en Muttens of niet? Ja, eigenlijk wel. Ik was al, denk ik, een jaar of 30 in Amsterdam. Maar mijn familie woont hier vlakbij in Drachten. En daar kom ik heel geregeld. En soms herinneren de dingen zo en dan kom je in een hele hoge stad te landen. Maar je viert er nooit bij komen. Spelen sterk en als de spelers, dus dat dan nou ook in het Fries of haast dan wel weer de Engelse of Nederlandse taal die het broekst? Ja, ik zag altijd wel een beetje naar het publiek wat werk voor. Kies dus echt switchen? Ik kan switchen. Ik heb hetzelfde versje eigenlijk in het Nederlands en in het Engels, jongen. Dus ik vertaal het wel eens wat terug. Kun je alles zelf qua taal? Nee? Ja, alles doe ik zelf. Ja, dus piano, zang, melodie en. Maar ik de Engelse tekst, de Nederlandse tekst en de Friese tekst, bijvoorbeeld? Ja, die vertaal ik terug. Want bijvoorbeeld bij deze nieuwe CD had ik een tekstboekje erbij die in het Nederlands. Want ik vind het toch schande dat mensen die geen Fries verstaan, maar toch wel weten wat het ook is, dat dan toch even mij lezen kennen. Dus die versjes heb ik al vertaald naar het Nederlands. Die album is hartstikke kleer, dus even daar nog even aan. Want na je weekend komt er volgens mij officieel uit? Ja, officieel, ik denk heel wij na je weekend, zeker, ja. Met de titel van Binnen Nuut. We gaan die natuurlijk net samen vregen, want ze zit achter de vleugel. Hij is van de week gestemd. Zoals het goed is, door deze Steinway en Sons helemaal zijn werk. Om 2 nummers, om even tot rust te komen, achterkort te spelen. Welke is dwaan? Ik wil beginnen bij de single die ik oude september uitbracht. Dat heet Hier en Neer naar Oors. Okay. En daarna? Daarna wil ik het versje speel 1 keer. En als laatste On het Fortenijn. Ja, maar dan kom ik nog even bij die. Vind je het mooiste best, want we kunnen haar een keer vreemd, want in haar echte naam is Carla en als artiest is Klaske op een paard. Dus hoe dat zit en waarom, dat krijg je maar aan al die jaren. Maar eerst live in Noordwien, Klaske de Wal. Wat een prachtig plak is dit. Wat een machtig uitzicht. Ja, de vogels flusteren. Het begint te joeien. Ik wil een beetje verder omheen. Jou net graag hoor ik al keer te dreig. Ja, de vogels flusteren. Blauw oude steen. En ik zag omheen bij de berg werd al. Heel waar vind ik mij zelfs. Ik zag omheen bij de berg werd al. Heel waar vind ik mij zelfs. Want hier is hier waar ik nou binnen bij ze woon. Neer naar Oors, neer naar Oors. Hier is hier waar ik nou binnen bij ze woon. Neer naar Oors, neer naar Oors. Wat een prachtige mooie dag is het jood. Waar ik alleen nog maar van dromen koel. Dit moment te jaren te schön te vielen. Ik vind mijzelf nog stil te staan. Dus ik kan nou eens net terug te gaan. En op hechte te jaren te schön te vielen. En ik zag omheen wie de berg werd al.
vogelseft fluister je. De dij is van de loft. Je noemt aan hij hoes, het wil elkaar in Chester, het jonge roos en schoft. Ik ga de vogelseft fluister je. De wetten vallen in de viert als ik hoor luister je. Ik viel de wind in de rel. Ik zag omheen bij de berg wedel. Heel waar vind ik mij zelfs. Ik zag omheen bij de berg wedel. Heel waar vind ik mij zelfs. Want hier is je waar ik nou binnen waar ze vol. Nina Oos, Nina Oos. Hier is je waar ik nou binnen waar ze vol. Nina Oos, Nina Oos. Om te jaren, te sjen, te vielen. Te jaren, te sjen, te vielen. Dankjewel. Volgende nummer is dat je het één keer. Koe ik nog maar één keer bij die wezen. Mijn dromen lezen in de wolken en ze dan delen mij die. Koe ik nog maar één keer naar die luister je. Het zuinig fluister je van wie ze worden om mij. Hoe mooi zodat ze nou, hoe mooi zodat ze nou wezen. Stot nog eens een keer koe, dat zo nog eens wat wezen. Ik weet al wat ik deed, dat is een zo. Ik zou die ze wollen, hoe volle ik altijd van die harde koe. Koe ik die nog maar één keer om een riefreetje. Als ik het regen en er slim voor zit. Koe ik nog maar één keer naar stijrinnen. Samen ergens hinnen, oer het strand, het land, oer de diek. Hoe mooi zodat ze nou wezen, als dat nog eens een keer koe. Dat zo nog eens wat wezen. Ik weet al wat ik deed, als is ze zo. Ik zou die ze wollen, hoe volle ik altijd van die harde koe. Nu dream ik die dicht bij mij, als ik onwennig ben van die en die. Samen is, als ik een vogel vliegen show, denk ik nog altijd als jou dat best. Koe ik nog maar één keer bij die praten. Hoe de eerste mijn wonen. Koe ik nog maar één keer naast die zitten. De tijd vergeten, die hand leefde voor restend op mijn hand. Hoe mooi zodat ze nou wezen, als dat nog eens een keer kon. Dat zo nog eens wat wezen. Ik weet al wat ik deed, als is ze zo. Ik zou die ze
Iedere keer, hoe mooi zou dat nou Ah, mooi. Klaske de Wal. Als ik daar nog een noemer dwaan. Vanmorgen met haar nieuwe album. Wat voor project is dat voor die worden, dat hele album? Ben je er heel wat met alleen maar bezig geweest? Of was het een heel groot team meestal om die heen? Uiteindelijk wel een vrij liefst groepje, maar ik ben ouder dan hier begonnen met een hele mooie singer-songwriter opleiding. En daardoor gaan we het hele aspect van het songwriting onder de loep nemen. En daar weer een studio daarbij. En toen kreeg ik opeens de inspiratie om dit album op te nemen. Dus het is eigenlijk een hele korte tijd. In zo'n dagen gaan we over nummers opnemen. Eigenlijk in de maand die het helemaal klaar. Dus we gaan heel hard werken. En ik ben er zelf heel blij mee hoe het werkend is. En ja, het team, je kent het nooit alleen echt aan. Dat is absoluut weer. Dus ik ben heel blij naar de hulp die ik kreeg in haar. En de kennis en expertise. De studio in Amsterdam. DJ-studio's heb ik opname. Maar ik, feedback van meesting van de opleiding. Dus het is, en zelf het werken. Dan wordt het uiteindelijk wel mooi. Ik ben wel heel blij mee, mag ik zeggen. Cadeautjes. Ja, dus graag. Nou, alsjeblieft. Dank u wel, dames en heren, die de radio voor. Ik krijg nog een prachtig album om ben. Foto van die op de voorkant, een beetje zwart-wit, maar met kleuren. En op de achterkant natuurlijk de titels van de plaat van Ben Nut. Klinkt die plaat nog heel erg hoors, dan was het Jiddos, maar ben daar pro de oren muzikale lagen nog bij? Of is hij vrij keelbleun? Hij is eigenlijk vrij keelbleun, maar het wil net zeggen dat ik in de toekomst een aantal nummers nog aan de slag ga. Maar als deze plaat opzet, komt het wel redelijk in de buurt, was het voor mij hier dorst? Ja, het is eigenlijk ik achter de piano. En niks mis mee. Vind ik wel mooi. Ja. Is het nog een nummer? Ja, ik ga nog een nummer en dat heet On het Fortenijn. En dan moet ik even nog eens met Tarja, die wat minder tiert dan Jelly Lien. En toen opeens zei ze, ja, maar ik lees ik al aan het Fortenijn van het Libben. En toen dacht ik, oh, wat mooi. Verwerken in de nummer, Klaske de Wal, Jere, live in Noorderveen. Sa koers nog vleerden, fientjes en vaai, koers nog varen, tjen de winding, en noost is me op een kaai uit te zwaaien. Sa koers nog reizig je, als wisten weer avonturier. Woes beleef je mijn meidje, en nou was het jouws net al te vier. On het Fortenijn van het Libben haast, eindelijk stiert om die duil te jou. Het Fortenijn van het Libbenast, eindelijk stiert om die holle duil te jou. On het Fortenijn, on het Fortenijn. Zou koers nog praten als brugman? Je is graag het heerste woord. Koers weer het smookje, koers er wat van. En no lust te snijden zijn woord. Zou koers nog dragen en tillen? Leefde vol zwak je voor. Leidje, zou volle willen en no lijst alom.
het voeteneind het voetenei van het lippenhast eilen stiert om die delte jou. Het voetenei van het lippenhast eilen stiert om die holle delte jou. On het voetenei, on het voetenei. Zij is de cirkel weer om, het eind weer begon. Het innerlijne verbindt in een waffenboom. Sa nog op het kussen, no on het voetenei. On het voetenei. Wauw, prachtig, prachtig. Ook kwam nog een waarom klassieke artiestennaam en Carla de echte naam? Ja, ik vind klassiek eigenlijk een hele mooie naam. Ja, het is een mooie naam. Ja, en ik dacht, bij de Friese muziek, ja, dat past mooi bij me kwam er. En het staat ook in mijn paspoort. Dus, nou, mooi toch? Ja, toch. Wanneer is het presenteren? Eigenlijk is het gewoon online. Ik ga net echt een jonne of een speciale plak nog daarvoor. Maar ja, ik vind het wel heel fijn dat ik je het wezen koe en dat de mensen mij een beetje leren kennen. En ik wil graag nog even attenderen op mijn website voor contact. En YouTube ga ik nog een mooie videoclip maken. Hoe ben je te vinden? Klaskerwal.online. Tot de volgende keer. Dankjewel. Nou, Wieke, is hier het van Ben Nut album prachtig mooi. Friestalig, achter de vleugel, mooie kele plaat. En wij gaan naar het nice. Mega make-up deal bij Trekpleister. Alleen deze vrijdag 1+1 gratis op heel veel make-up. Mixen mag, dus maximaal inslaan deze 1+1 make-up deal. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Oh, Sunny D-Ray. Oh, Sunny D-Ray. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Snijn, in Friesland dok. Een onwennig hier. Keusner Its Willemsma werd 20 hier. Maar hij is net in een feeststemming, omdat heel oren dingen een pleegje. Friesland dok. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur aan alle oren. Alleen dit weekend bij Sani Direct 10% extra korting op alles. Het zijn weer stuntweken bij Multimeter en Hubo. Zaterdag 28 september krijg je 20% korting op bijna alles. Oftewel, zaterdag stuntdag bij Multimeter en Hubo. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. In Duitsland is een datacenter ontdekt van illegale websites. Het centrum zat in een oude NAVO-bunker in de plaats Traben-Trabach. Een Nederlander zou de drijvende kracht erachter zijn. De man kreeg de bunker in 2013 in handen en maakte er een zwaar beveiligd dataverwerkingscentrum van. Op de servers in de bunker werden websites gehost waar onder meer drugs konden worden gekocht. 7 mensen zijn gearresteerd. Ze worden onder meer verdacht van deelname aan een criminele organisatie. Het OM heeft 5 jaar cel geëist in de zedenzaak in Alem. Ook moet de verdachte zich verplicht laten behandelen en moet hij zijn slachtoffers een schadevergoeding betalen. De man van 46 wordt verdacht van het plegen van ontucht met 24 jonge meisjes en van het vervaardigen en downloaden van kinderporno. Hij zou onder meer jarenlang heimelijk vriendinnetjes van zijn dochters hebben gefotografeerd en gefilmd als die bleven logeren bij hem thuis.
De verdachte was actief bij de lokale activiteitenclub voor kinderen van de basisschool en bij de hockeyclub in Zaltbommel. En in Den Haag zijn duizenden mensen afgekomen op de Nederlandse klimaatstaking, onderdeel van een wereldwijde actiedag. Volgens de organisatie hebben meer dan 25.000 mensen gehoor gegeven aan de oproep om vanmiddag naar Den Haag te komen in plaats van te gaan werken of studeren. Vanwege de drukte is de slotmanifestatie op het Malieveld en niet op de oorspronkelijke locatie aan de Koekamp. Na een aantal lezingen en muzikale optredens liepen de deelnemers een mars door de binnenstad. De betogers eisen dat de Nederlandse regering zich inzet voor een ambitieus en sociaal rechtvaardig klimaatbeleid. Het weer tot slot. Er trekken nog wat buien over in de kustgebieden. In het binnenland wisselend bewolkt en daar is iets meer ruimte voor de zon. Het wordt vandaag 17 tot 19 graden. Vanavond op meer plekken regen, dan is er ook kans op onweer. En het weekeinde verloopt ook wisselvallig. Veel regen en maxima van 17 graden. Dit was het NOS Journaal. Asis verder bij Noorderwien in het laatste uur. Peter en Engbert Braam. Ze zijn al 15 jaar onderwijs bij prachtige vestjes. Dat geeft aan de Gerdelitten. En dan Phil Gates en zijn hele band zullen nog spelen. Jong in Neushoorn. Straks live in Noorderwien. Nee, de reclame. Oké, pa, laten we er geen gras over groeien. We moeten een nieuwe bus. Nou, als hij maar nokkie vol kan. Nou, ik wil vooral dat hij groen is. Dat is mijn lievelingskleur. Nee, pap, groen. Zuinig. Oh. Deze hoveniers stappen straks ook in de nieuwe Opel Vivaro. Duitse degelijkheid, het hoogste laadvermogen en het laagste verbruik in één bus voor werkend Nederland. Ontdek hem nu bij de Opel dealer. Hij is er, de digitale speelgoedfolder van Kruidvat. En dat vieren wij. Tot en met zondag, tweede halve prijs op al het speelgoed. Dus ook op alles van Lego, Playmobil, Fisher-Price. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Kies nu voor de nieuwe generatie Opel bedrijfswagens tijdens de bestelwagen besteldagen. En met gratis automaat en gratis betimmering tot €1000 wordt het zo jouw bus. Sterk staaltje Opel. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Kom wandelen in de Gelderse streken en ontdek het Gelderse goud. Loop een klompenpad en geniet van de natuur op de Veluwe. En ontdek historische stadjes en kastelen in de Achterhoek. Download nu de routes. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Je spijsvertering kan je energie geven, maar ook schaamte bezorgen. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maaglever-darmstichting. Wild spotten op de Veluwe? Wandel mee met een boswachter. Of ontdek zelf de gevarieerde landschappen van Ede. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien Live. We hebben op dit staat nog even een soundcheck binnen met Peter en Engbert. Straks Phil Gates hier bij zijn band Jong spelen die in Neushoorn. En dan ga ik voordat ik het berichtje te pakken met 2 heren die hier intussen achter de bar zitten hier binnen. Wietse en Jort. Ik neem ze maar even bij de voornamen. Die ene is Meetsma en de Oren Visser. Welkom jongens, hoe is het? Ja, best. Ja? Ja. Leuk? Ja, best, ja. Mooi. We moesten even omzetten hier, maar dat is vreeds een beetje altijd zo met bands. Jong, Phil Gates, bij hem in de tent, mag ik eigenlijk zeggen. Maar... Ja, bij u is ja. Fantastisch muzikant. Hè? Ja, we hebben een mooie blues, jongen. Ik heb 2 sets gedaan, dus we genieten. Ja. Is maar als jij de show of niet? Nee, ik is speciaal uit Amerika hierheen kwam, hè. Dus ja. Echt een rock'n'roll. Ja, van mijn tweede show nou. Dus ja. Beetje bekend van Dogem Open Air? Jazeker, ja. Tussen waar zal lang al in? Er zit alweer wat maanden tussen, dus ik ben alweer bezig met de voorbereidingen. Nou, dat moet ik vragen. Dat gaat alweer los, denk ik, ook niet? Ja, met de bands ben we zeker alweer bezig. Dus ik hoop binnenkort wat bekender meidje. Mooi succes, hè? Ja, het weer een hele geslaagde editie. Ik ben heel tevreden op wederom. Ja, want we zijn er even net west en dan zet je dat weer del. Dan staat er weer even al wat hoe dat komt, hè? Ah, wie wil een dingetje, maar ik wil je spannend, ja. Maar nee, meer dan tevreden. Dus dat we drokdwaande? Ja, drokdwaande. Ja. Wat zijn de ambities? Jaarlijks of per jaar gaan we beginnen?
Nou, sowieso is de ambitie om 2020 een editie te organiseren. Dus daar ben ik mee bezig. Ja. De toekomst daarna is nog wat onzeker. Per hier dus. Ja, dat had met name te maken met het festivalterrein. Hè? Dus dat terrein waar we nu zitten willen ze mogelijk ontwikkelen tot sportvelden. Wij pleiten voor een combi-functie. Ja. Maar dat is nog net duidelijk of dat gaat lukken. Ja, jong, zo werkt het in de wereld. Hoe is mijn neus horen? Ja, goed. Ja? Nou ja, je mag wel van alles meemaken. Ja, zeker. Gemeenteraden moesten vergaderen en dat soort zaken. Is de rust van je in dat opzicht een beetje weeromkeerd? Nee. Nee, hè? Heb je een duidelijk antwoord, hè? Nee. Dat betreft, ja, er is nog geen duidelijke uitspraak waar we in de toekomst... dat lijkt me best ingewikkeld. Dat is zeker ingewikkeld, ja. Maar goed, het houdt net zin om een mooi programma neer te zetten. En dat zit weer als een hoes, hè? Nou, ja. Toch? Al zet ik het zelf. Ja, nou, dat maakt toch best een beetje grutske bij. Ja, en dat is een mooie naam natuurlijk. Ja, zeker. En dan denken we, kom even met dan. Ja, nee, graag. Altijd welkom. Vertel alvast maar iets, want ik kom snel nog eens een bij hem. Ja. Wat is leuk om alvast even eruit te pitten? Ja, dan ben ik denk uitverkocht. En volgende week gaan we het bierfestival. Uitverkocht? En is uitverkocht. Ja, bier hè al. Eerst Jon een kraantje papillon kon nog 12 uur uitverkocht. Dus dat is toch fantastisch? Maar dat is wel hartstikke mooi. Maar ja, dan... Ja, maar even neemt hoor. Dat bent toch de mooie naam? Ja, zeker. We hadden meestal vol met onno natuurlijk. Nee. Maar nee. Ja, we hebben een paar highlights te noemen. Diggy Dex komt, Treintje Oosterhuis komt, een paar goede hip-hop namen staan. En we kunnen straks misschien wel even op... En trainen. Ja, straks pakken we de concerten die nog net uitverkocht zijn. Maar goed, als een zaal was dat wel meid wanneer dat soort tournees, liep het mij. Ja, nee, is te gek. En het is financieel natuurlijk ook aantrekkelijk. Hè? Uitverkocht hebben we toch wel nodig. Los van de wat liedste dingetjes die ik hartstikke leuk binnen. Maar als die al gaat stingen, ja, dan kist er voor de rest ook wat meer... Ja, die wat lucht. Ja. Mooi man. Leuk dat we er binnen, jongens. Goed. Straks ik nog... Het Peteeroren Festival en dat is dan in die orenzaal hier in Leeuwarden. Skaaf om correct te wezen, Friggin de Riggen. Emiel van de Hoenekop komt nog even del. Die had ik nog een nummer zeg ik op YouTube released, monsterachtig. Maar eerst maar even naar Peter en Engbert Braam. Oh, wacht eens, ik vloog even naar de bar. Volkert, ik neem de poster even mee. Ja, grut gelijk, joh. Mijn kot staat er net op dit keer. 15 jaar door de tijd. Jongens, ja, je mag er even bij. Ja, gewoon maar even. Ja, dit is prachtig, hè? Welkom, leuk dat je er binnen. Ja, vinden wij zelf ook. Hoe is het? Ja, best. Mooi. Best. Goed, hoezo? Ben ik leer voor. Waarvoor? Van Mickey of van het jubileum? Beide. Ja, beide. Hoe begonnen 15 jaar geleden? Wat wie de aanleiding? Nou ja, wij zongen natuurlijk al van dat we liedje jonkies wien. Ja. En vanuit koren uiteindelijk maar eens beiden begonnen. En dat wie in 2003. Ja. Dus, en nu ben we, eigenlijk zegt je niet verder, maar we doen correct alsof het 15 is. Ja, weer creatief boek horen, hoor ik wel van. Ja. Jims Heindel, die komt uit de koorwereld. Nou ja, daar kijkt hij in Heid. Jim Heid ik van trouwens, Piet Braam. En die had Jim een beetje ongestutst met dat virus. Is het zaak gewoon gaan? Ja, ze hebben dat... Heid en mij misschien wel? Ze hebben het samen doen? Ja, dat is muziek, die giet wat er ons hele leven in. Ja. En hoe ben je als duo ontdekt? Moest je eens een keer optreden met een koor? Ja, maar ik zeker met een fast horen. Dan neem ik hem even mee. Nou ja, dat wie begon eigenlijk automatisch. Hè? Er waren van die wij vroeger, we likken nog steeds wel een beetje op een ander, maar vroeger nog meer. Ja. Dus dat we altijd together die met sketches en vestjes en ja, zag je dat tro en tro. En toen werd op een gegeven moment van nou, maar die stemmen ben ik nog gelijk. Nou, dat klinkt ook wel leuk. Dus daar ben ik een beetje terug op. Zo moet eerst optreden. Kun je me dat nog herinneren? Het allereerste... Nou, misschien net thuis, maar met een koor, officieel, podium, zwithandjes, zenuwen. Ja, dat weet ik nog wel. Ja, hartstikke leuk. Welk koor weer het? Ja, dat wie Visum in Hurregriep. Oké. Ja. En wie optreden in een kerk of in een zaal? Dat wie in een kerk inderdaad, wie een gospelkoor. Ja. Geweldig. Ja, geweldig, ja. Oude tijden. Ja, weet je nog welke noemers je hem die? Poel. Ja, ik test je hem geheugen. Ja. Nou, daar zie ik een mooi Friesk noemer bij. Fries gebed weet ik nog, de song. En dat zongen we nou maar eens bij het nek wel eens. En voor de rest van die bekende koorgospels. Ja. Goed jongen, het feestje levert er vooral reclame voor mij. Dat doen we straks nog een paar keer. Is 6 oktober in Snits, lokaal 54. Waarom die locatie? Nou ja, dat kwam een beetje toevallig. Want we zochten naar iets wat leuk toegankelijk weer voor meerdere. En een beetje leuke akoestiek, een beetje leuke nice sfeerke. En zo hier een regisseuse erbij, Rieneke de Haan. En die zei van, nou, maar dat is echt een leuke plak. En daar hebben ze ook eens even zoen. We zeiden, nou, dit is hartstikke leuk. Dat mag wel eens west van de kookstudio. Dus ik hier dat net... dat is ontwetter daar. Ja, ik moest even... Slachthoek. Ja. Een voormalig slachthoek. Prachtige locatie. Ja, echt heel mooi. Dus het had een mooi iets eigens. Ja, dat is een heel mooi ding. Dus. En we hadden de band erbij. Dus een leuk feestje.
Geef straks meer op praten. Ik wil eerst een nummer van je meer. Nou, hartstikke leuk. Ben je klaar met de soundcheck? Dat dacht ik wel. Ja, je hebt zo'n pas jou of jou, maar we hebben hier nog een bluesband en dan zal hij weer omdraaien. Dus een zwet op een kop. We moesten hem uit het café scoren hier hindernet. Hoe heet het eerste nummer? Meester. Boe! Ja, daar had ze net zo bij hoor. Ja, nou, dat kan samen wezen. Live in Noorderwind, Peter Engbert Braam. Hun jubileum dus op 6 oktober. Komt ie. Dank je. Ik zal je vertellen wat ik weet, hoe ik de dingen zie. Ik zal je vertellen wat anderen schreven over de dingen die het waard zijn om meer van te weten. Jou leren zelfstandig te zijn. Ik zal vast ook iets vergeten, want ik ken niet ieder terrein. Je hoeft geen wetenschapper te worden, als je dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil. Ik zal je leren te vragen, nieuwsgierig, kritisch en open. Ik wil je leren verdragen, dat ze jou soms willen ontlopen. Veerkracht en zelfvertrouwen probeer ik jou te schenken, zodat geen woord of blik jou werkelijk kan krenken. Je hoeft geen wetenschapper te worden, als je dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil. Scheppend, authentiek, ontspruitend uit jouw brein. Leer de wereld kennen, haar kennis en natuur. Dan ben je vrij te kiezen voor geluk op den duur. Geen wetenschapper te worden, als je dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil. Ja, maar daar word je ook stil van. Ah, mooi versje. Ze gaan nog in. Peter Engbert Braam. 15 jaar door de tijd. Ik zeg nog maar even snijden. 6 oktober, de Miggies om 3 uur zal het feest aanvangen met band. Hoe groot is de band? Uitgebreid? Ja, we zijn met z'n 4 in totaal. 3 bandleden erbij en dan en wij met z'n beiden. Ja, is dat een vaste band of hebben die gewoon vregen voor deze gelegenheid? Nou, het zijn eigenlijk goede vrienden en kundes en dat doen we voor speciale gelegenheden. We gaan een theaterconcert, hebben we op een gegeven moment een hele tour.
En daar wie een zek bij. En dat smaakt aan mij meer. We mat eigenlijk nog een keer. Dus we hebben weer een bassist en een drummer en een toetsenist hebben we erbij. En daar ben we heel blij mee. Hoe lang screw je met je eigen nummers al? Poeh, dat is van nou 2005, denk ik. We hebben eerst een cd maken met al die covers. En toen... begint het meestal. Ja, begint het meestal. En toen zeiden we, goh, je moet misschien kun je hem zelf ook wat nummers maken. Toen heb ik een keer een tekst maken en met het er muziek op maken van lied. Ja. Nou, daar is het eigenlijk begonnen. Ja. En toen hebben we dat een periode die zeiden van, maar dit is mooi. Ja. Toen zeiden we, nou, dan gaan we eens verder. Ja. En zo is de tweede en derde cd mijn eigen nummers. Prachtig, man. Ja. Prachtig. En dan knip je een pik met één en hij is allemaal een jubileum te pakken. Ja, hoe zeg je dat? Ik kom aan bij een brom, jongens. Peter Engbert Braam. En ik ga eerst even naar de Barta. Ja, hij heeft wel eens wat covers spelen, maar ze is net bij hem begonnen, Emiel, van de Hoenekop. Hoe? Wie je hem eerste noemer? Wie dat een cover of ben je hem voortbegonnen met een eigen nummer? Ik denk dat... even zien, ja. Het eerste wat ik van hem ken, wie Berenburg, toch? Ja, en dat is eigenlijk een cover. Toch? Ja. Serieus? Ja. Ik kan toch intrapen. Ja. Ja. Nee, we zijn met een paar covers begonnen. Ja, Marway Blues, hè, Johnny Cash. Ouderwetse Wartpeak is van Hank Williams III, dus Crazy Country Rebel. Dus ja, we zijn met covers begonnen. En nou jaat er wel in om mijn flarden. En de rest van hemzelf weer. Het wordt steeds meer eigen. Hè? Je wordt net blok op Facebook, het de algoritmes erop losgaan. Soms wel. Ja, hè? Ja, dan heb ik me nog de wereldtitel van Lip, maar dan denk ik, dan gaan we weer. Goed, jongen, dan ben je net samen, want best met Peter Frans hier. En even zien, doe hast Clockwork Orange doen, maar Peter Frans is net geheel ontoevallig. Had een prachtig mooi t-shirt doen voor het festival, maar dat is de onleiding om je hem hier te vregen. Friggin in de Riggen Festival. Peter, hoe is het? Ja, goed. Bij de voorbereidingen. Gaat uitstekend. Ja. We hebben echt gisteren zijn de laatste dingen geregeld. En gisteren een heel leuk bericht uit Londen. Dat Mike Spencer die komt hier naartoe. En die gaat als DJ gaat hij een hele show weggeven op het festival. Dus ja, de gedoodverfde John Peel nu in Leeuwarden. Ja. Hij leeft nog. Nou, John Peel niet meer. Nee, maar bij deze meneer wel. Mike wel, ja. Dus ja, hij zou toen de tijd van John Peel het programma overnemen hè, bij de BBC. Dus ja. Friggin' the Riggen. Het zei het al een beetje, de titel komt uit de punkwereld bij. Maar wat we, daar viel hij wel bij thuis Emiel, om daarmee de Hoenekop te staan. Het is een beetje punk, rock, die kant wat uit. Hè? Ja, ben ik. Ja. Daarom. Ja. Het is wel een leuk festival om op te spelen. Je komt natuurlijk op alle plakken. Ja, tuurlijk. Ik ben een verleden jaar week daar als bezieker. Een paar jaar ben ik er al geweest. Dus nou, dat is een beetje thuiswedstrijd. En dan wel leuk om te spelen. Ons kent ons, ja, tuurlijk. Het is altijd leuk om in Leeuwen te spelen. Hè? En Skaaf had wat, hè? Ja, dat is natuurlijk de Skaaf met blieven. Hè? Ja, vies het echt, hè? Ik weet ik geen mening over, maar... Ja, ik denk checken. Ja, maar ik heb bijna nergens een mening over. Nee, hè? Ik ben mij de die onverschilliger. Dat leeft hier toch net? Ik weet het. Het interesseert me al geen fuck meer. Echt net. Nee. Maar wordt de muziek, hoop ik? Ja, zei de muziek, daar leef ik voor. Ja. Weet nou een nieuwe release wat ik op YouTube zeg, Joert? Monsterachtig of net? Hoe zit dat? Ja, weet je, hast je naar luisteren? Ja. Ik vond het leuk. Ik denk het net. Nee, ik zeg een reclame. Ik stie mijn programma te doen. Ja, oké. Nee, ik zeg wat voorbij. Goed excuus wel. Ja. Nee, het is gewoon een clip met al die flarden van huis en eigen plaat. Dus een paar seconden van elk noemen dat mensen een beetje kiedelen worden. En dat ze denken, verdomme, ik moet aan die nieuwe plaat hebben, toch? En ik kom net op Spotify trouwens. Oh. We zijn al ouderwets, weer wordt cd's verkeerd. En LP's. Oh, trouwens, nou ik je top ben... mensen die kennen, als ze nou tot 1 oktober uw nieuwe LP bestellen, krijgen ze een gratis CD erbij. Hoe blik je? Ja. En die CD is weer wat oors, dat is de LP? Er zit 1 nummer extra op. Voor de rest is het hetzelfde. Dus ik zou zeggen, bestel het. Let de LP mooi in plastic. En lees hem voort. Dus, hoe zeg je, appeltje of de oude dag of zo. Appeltje voor de doos. Appeltje voor de doos. Hoe zeg je dat? Gewoon, die dingen worden steeds meer yield werken, joh. Goed, de reden om te vragen, weer Friggin' in a Rhythm Festival. Nog even de datum, wanneer is het? 12 oktober. Ja, het komt eraan. Ja, zaterdag 12 oktober, dikke 2 weken. Ja. En dan, ja... Toen ben je West en toen had je een oproep dienen voor bands. Die kon als iepener fungeren. Ja. Je had een koor dienen. En daar is iets... Is dat punk? Nee. Jij hebt het steeds over punk, maar het is een alternative rock festival. Oké. Koor, alternative? Ja.
Nee, we hebben dus die oproep gedaan. En daar is een hele leuke band uitgekomen. Dat is de Black Fuse. Ze komen wel uit Groningen, maar vooruit. De gekke band die gaan de opening verrichten van het festival. Ja, leuk. Ja. We komen straks weer bij je, Bram. Ja, meisje meer reclame voor. Freak in the Riggin, mee onder oren de hoenekop dus. En bijvoorbeeld de Iepener uit Greensland notabene. Ik geef weer om naar Peter en Engbert, want zij vieren het feestje net op Freak in the Riggin. Hij ooit eerder in je leven ooit een seks, drugs en rock'n'roll periode west of ben je hem gewoon keurige ideale schoonzonen? Dat hij Piet zei, ben goeie jongens. Ja, daar let ik me verder. Nee, hè? Nee. Hij Piet had nooit eens een mopperen. Maar rock'n'roll, dat bespreekt me wel om. Ja, zeker. Ja. Hartstikke mooi. Komt de show, maar game verder nog wat of is toch de jubileumshow eigenlijk? Van No. Ja, van No is het even leuk, even een opwarmertje voor de show. Hè, maar dan hebben we de bandleden erbij. Ja, maar ik bedoel, komt er nog cd's uit, komt mijn na het programma. Nou ja, Safir is nog net. We hadden de tredde cd een Perilien maken. En dit is meer even van, we zijn 15 jaar bezig en laten we dat eens even hebben veromblikken. Meerdere noemers vanuit alle jaren pakken we er even bij. En dan kun je een Joski hier en daar, want ja, we gaan nou uit maten erbij. Dus dan kunnen we wat meer uitpakkers in zetten. Goed, welk nummer kunnen we doen? Wij kennen nou muziek van. Live in Orwin. Wat zou de dij van Joet wegbrengen? Hoe zorg ik Joet er werd in on? Carpe diem is mijn motto. Maar muziek kent menig toon. Van de mensen om mij heen, hoe leidt je toch het leven herinneren? Ik zocht leefde, ik zocht haat, bij de komt wel op mijn paard. Maar de leefde liet u zien, hoe mooi wij binnen. Zomaar krijgt hoe ik me viel, is het rein of een sinnestriel. Soms van het een op door een moment is het als de dij opnieuw begint. De bezem van die lietse dingen, die zwart je van die iepeningen. Een blom, een glimp, een schouderklop, dan viel ik mij wat zuiver top. Van een meisje om mij heen, hoe leidt je toch het leven herinneren? Ik zocht leefde, ik zocht haat, beide komt wel op mijn paard. Maar de leefde liet u zien, hoe mooi wij binnen. Het klinkt mij als muziek in de eren. Reis je ik de goeie snaar. Het leven jouwt een heel soort tonen, maar ons akkoord is lang net raar. Ik maak er vaak zo goed om denken, dat de goeie toon wil jij. Als getoonst dit vol te winken, maar de zuivere wind het weg. Ik geniet je van een meisje om mij heen, je leidt je toch het leven herinneren. Ik zocht leefde, ik zocht haat, beide komt wel op mijn paad. Maar de leefde liet u zien, hoe mooi wij binnen. Ik geniet je van een meisje om mij heen, je leidt je toch het leven herinneren. Ik zocht leefde, ik zocht haat, beide komt wel op mijn paard. Maar de leefde liet u zien, hoe mooi wij binnen.
mooi. 15 jaar door de tijd. Peter neemt met het mee. Band Snijn, 6 oktober, dames en heren, vanaf 3 uur. Lokaal 54 te Snitshoek. Kun je mensen kaarten komen? Misschien nog even leuk om te nemen oer de band. Want we hadden dus, als drummer Sido Wagenaar en de bassist is Gerrit Steen. Hier we als toetsenist ook altijd Gert-Jan Jaarsma. Die kan helaas er net bij wezen. Maar daarvoor in de plek komt Willem Binnenma had ik onze cd altijd makken. Dus gelukkig ben we alsnog weer compleet met een verste mooie ploeg. Hoe om kaarten te komen? Via website www.peterenengbert.nl of onder kassa. En het wordt een heerlijk huiskamerconcert. Dus ik zou zeggen, komt allen tezamen. Dank u wel. Hartstikke mooi. Goed. Straks praten we nog over Neushoorn. Praten we over Friggin' and Riggin Festival. Wil erin hingen. En we hebben Phil Gage hier met de hele band nog live in de studio. Graag en dadelijk. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer. Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Tot en met 29 september is het Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel tot wel €4.000 op al onze modellen. Ga voor meer informatie naar Renault.nl. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveren op zonnebloem.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Ze zien het laatste jaloeren. Een heel soort blues nog van Phil Gates en Cement. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De provincie moet het Riek een brandbrief sturen over de verhuurderheffing, dat vindt de FNP. Juist was duidelijk dat woningcorporaties miljoenen aan het Riek uitdragen moeten om de staatsschuld naar onderen te brengen. En dat er minder yield in haar eigen huizen stekken kunnen. Voor Wonen Noordwest-Friesland Bigeliks gaat het om €26 miljoen in 10 jaar tijd dat oorsbroekt worden zo voor het energiezuinig maatje van 400 huizen en voor het vervangen van 160 oude huizen. De FNP vindt dat het yield het nodig is in Friesland zelfs en dat de provincie daarom in actie komen moet. De Raad van State behandelt net eerder als begintak om hier het besluit van de Friese Marren om geen industriële zonwinning te staan in de IJsselmar. Dat schreeuwen burgemeester en wethouders in een brief van de gemeente Rieën. De Rieën hier vregen hoe vier dat het is, maar de juridische strijd over de zonwinning. Initiatiefnemer Royal Smalls had bezwier maakt het in het eerdere besluit van de gemeente om geen zonwinning te staan en daarom komt de zaak nog voor de Raad van State. Daar waren intussen meer dan 40 organisaties en personen melden als belanghebbende, zodat zij ook haar lood litten kennen. Het is niet maar de speciale smokeruimtes in cafés, kroegen en restaurants. Dat had de Hegerie bepaald. Het verbod op de smokeruimtes gaat voortaan dadelijk in. De zaak is onspant door Clean Air Nederland. Ook in Friesland binnen soort cafés en kroegen dat nou nog zo'n smokeruimte is. Koninklijke Horeca Nederland zou dat de uitspraak dramatisch wijzen zal voor cafés, discotheken en kroegen. En dat vindt Corné van der Erve van de Friese afdeling ook. Het is echt vreselijk. Wij willen gastvrijheid bieden. Wij willen onze gasten ontvangen. En wij willen ook gasten ontvangen die kunnen roken. Daar hebben mensen die hebben daar alles aan gedaan. Die hebben daar bij wijze van spreken hun laatste cent aan gespendeerd. Want eerst het rookverbod, toen de alcohol van 16 naar 18 jaar. Het is klap op klap. De PvdA in de gemeente Jereveen wil weten hoeveel dat het steekt maar de peteren over het treinstation bij Istarion 1011. De NS had aankondigen dat dat net meer broekt wordt voor treinreizigers die naar de wedstrijden in 1011 willen. De gemeente Jereveen is er net maar eens en is in peteergong maar de NS. De PvdA wil nou weten wat de stand van zaken is, omdat de wedstrijden op het Jereveen in het eerste weekend van november wel losgaan. Dan het waar. Tot op is Broen, onzee er kans op een bui. Verder is het meest droeg en de zinnen er echt nog bij komen. Het is een graad als 18. Morgen hebben we buien, maar ik zinnen. Het waait hut en het wordt 18 graden. Snijn, Rijn en Huddewien en dan wordt het 17 graden.
Vooruitgang, een tentoonstelling over schreeuwer en verhalenverteller Valing Dijkstra. Te zien onder mij 5 januari in Oben op het Oudehuis te Tjerkhof. Meer informatie op Tresor. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Hi, ik ben Freek IJzer, aannemer, maar ook inkoper en architect. Een alleskunner, net als mijn Citroën bedrijfswagen. Citroën bestaat 100 jaar en trakteert op voordeel tot €1300 en 5 jaar 0% financiering. Zoals op de nieuwe Berlingo van met een laadvermogen tot 1000 kilo. Kijk op citroën.nl. Citroën. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Hey Beauty Lover, nu 30% memberkorting op bijna alle producten als je er 3 combineert. In de winkel of op easypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Het zijn weer stuntweken bij Multimeet en Hubo. Zaterdag 28 september krijg je 20% korting op bijna alles. Oftewel, zaterdag stuntdag bij Multimeet en Hubo. Omroep Friesland. En welkom bij het laatste Jaloerenberg van Noorderwiel Live. Dat we ondertussen even bezig zijn met de soundcheck. Karel, je kunt gewoon door soundchecken hoor. Wij doen even een praatje hier. Dat is altijd gezellig. Man van Neushoorn zitten hier. Jort en Wietse. Altijd weer gedoe hè, met die muzikanten, soundchecken. Ja. Hey Neushoorn, komend seizoen, vertel eens. Ja, we hebben een druk seizoen weer. Komt voor de boeg. Ja. Heel breed dus weg van blues tot metal, Into the Void zeg. Het festival gaat wel los. Ja, wat de festivals zijn. Meestal in oktober, november, december. Dat is de periode van de festivals. Dan in de zomer dan gaan ze naar Boetenta. En in de winter proberen we ze bij ons binnen te halen. Into the Void gaat aardig uitpakken. Ja, een periode naam. Alcest. Nog ja, al je naam. Ze hebben het al je noemen. Maar ja, voor de liefhebbers is dat een stoner/doom festival. Die ongeveer zo'n 15 verschillende nationaliteiten loopt. Dus, ja. Gigantisch man. Ja, dat hebben we nog. Het hele pand is helemaal volbouwd dan, of niet? Ja, dat is een mooi nieuw pand. We hebben het inzaal, we hebben een traaienzaal, maar dan heb ik nog een liedse zeiltjes overal, omdat er een squallen in zit. Die broeken we dan ook weer voor van alle verschillende. Dus dan gaan ze gewoon het 4 podia binnen. En dan kunnen we zo'n tours man houden per dag. Dus dat is hartstikke mooi. Oh, mooi ja. Wat vind je er nog maar? Ja, van alles. Wat highlights? Ja, precies van alles. Nou, ik zei Diggy Dex, Traantje Oosterhuis, Kraantje Papi, Maan. We hadden Thijs Boontjes in het oorlogsgebied, een beetje in de Liedzeel speelsteen. Lori Lieberman van Killing Me Softly, hè? Een legende. Die Osmond Brothers. Ja, dat is wel fantastisch hè? Ja, die doen een laatste tour. En, ja, ik verbaas me door wat ze nog leven. Maar... Ja, zeker. Ja. En dat is wel mooi. We proberen ook wat van die legendes nog bij binnen te krijgen. Dat soms misschien denkt van, goh, maar we dat wel doen. Maar ja, dat soort mensen gaan gewoon echt de wereld zitten op het namen steen. Ja, gigantisch. Dat is toch wel heel mooi om dat echt een podium te kennen, ja. Straks nog in programmering, maar even het nice. Want de rookhakker maakt het definitief al je dicht, ik bij hem. En ik zie correct even, ik ben hem aan het flitsen op internet. Wat game doen? We een pil nu deel? Nou, wij denken van, het is een nieuw probleem. Want onze rookhok maakt dus echt dicht. Ja. Uitspraak van de Hoge Raad. Dus, en daar willen wij even op een leuke manier op inspelen. Dus ja, de kist wel boeten roken. Maar vanaf 3 uur, dat is horecabeleid in Ljouwert, maar is net meer naar binnen. Dus als mensen dan toch heel erg verslaafd zijn, dan kunnen ze bij ons gratis een nicotine-zuigtablet halen. Ja. Wat versterkte? Of, Ik heb geen idee. Ik ben zelf geen roker, maar nee. Wat een geweldig idee. Joh. Ja, wel een mooi idee. En wordt dat structureel, dus dat in je maal geven voor een stunt? Ja, we gaan even zien hoe het gaat. En wellicht dat we het later geen verkeepje, wie weet. Nicotinepil. Het is natuurlijk net, dat is alleen voor night-traaien. Dus dat ben de clubjon. En die hebben we meestal 1 keer per week. En zaterdag hebben we een alarm. Nou ja, dan gaat het dus eigenlijk van 3 tot jaar 4. Dat is de oorlogen. Dat moet de overbrugd worden. En, maar ja, het kan wel een gedoe worden. De meesten die gaan een slok op om 3 uur, kan je stellen. Ja. Dus ben je net altijd heel goed verreden vatbaar. Dus wie moet misschien maar wat extra nicotine-tabletten kleerlezen. Ik denk overdosis van hem. Ik wilde er heel tegen. Mooi, kom straks bij je Bram. Ik zal even bij Phil Gates hier. En er gaat 2 toemen om. How you doing, guys? How you doing? Zit hier een waaier. How you doing? Hi, Phil. Hey, how you doing today? Yeah, great, man. Good to have you on the show. And who's the band? Tell me. The band is Mr. Uwe Rodi on the keys. Yay! Yay! Mr. Tom Wagner on the drums. All right. Mr. Stefan Hoog on the bass. Yo, I'm Mr. Phil Gates. And I hardly
try? I don't. Can I ask you to play or not? Well, I think we can work. Yeah, you can work it out. Yeah, we can work it out. Yeah. You're gonna play 2 songs. I'm so happy to have you here tonight in Neushoorn. Great venue here in Leeuwarden. But happy to have you here. You came from Hasselt, Belgium, I believe. You had a lot. I was there at the Musicodroom in Hasselt. That was a great show. We had a lot of fun. Great audience, great venue. We're doing a nice weekend here in Belgium and in Holland because Douwe Dijkstra is setting it up with real cool management. He's doing a great job for us, and it's really fun. And fun to have you here. Thanks for improvising, because you had to be a very quick sound check, ladies and gentlemen. If it's going to be all right. Phil Gates, live in on the window! I seen you, baby, hanging on the scene. I tell you, I never saw nothing like that. I mean, you looking cool, looking fine, looking sweet, yeah. I had to walk on over to you just to meet. And you were cool as you could be. Might cause a lesser man to pack up and flee. You're running your guys from your shoes to your shoulders. You let me know, baby, when recess is over. Like a big tube radio, I'm glowing hot and I'm good to go. Well, you turn me on now, turn me up. You turn me on, baby, so turn me up. Now we're both sitting side by side, so close together this little booth is feeling wine. I'm vibing you, you're vibing me, we're vibing together. And we both know that this can only get better. But we've gotta keep the volume down, 'cause we don't need everybody, baby, no one was really going down here. And then you said, come on, let's get up and go. Let's turn up the volume and really let it flow. Like a big tube radio, I'm blowing hot and I'm good to go. Well, you turn me on now, turn me up. You turn me on, baby, so turn me up. Tell you nobody's ever saw nothing like us, I mean. We're looking fine, looking sweet, looking good, yeah. We keep the fire burning like we knew we would. And there's no doubt about what's really going on. We stay together, baby, and we keep each other strong. Well, and if you wonder how we stay this way, my baby loves it when I step up and I say, like a big tube radio, I'm blowing hot, I'm good to go. Well, you turn me on now, turn me up. You turn me on, baby, so turn me up, please. You turn me on now, turn me up. You turn me on, baby, so turn me up. Turn me up, turn me up. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. You know what? Let's do it, Dick.
addicted. I always need a lot. And when I'm itching, my hands are in knots. And when I'm tapping out a melody line, and I'm still mapping out the colors of my mind. I'm strung out on playing for you. It's all I ever wanted to do. 'Cause I'm addicted to the blues. Yeah, well, I'm jonesing to play you a tune. And when I'm moaning, you can't cook that with a spoon. When I'm tapping out a melody line, well, I'm still mapping out the corners of my mind. I'm strung out on playing for you. It's all I ever wanted to do, and I'm addicted to the blues. Oh, here we go. Yeah. I'm wired to play this guitar. When I'm sitting on the way things are, and when I'm tapping out a melody line, you know what I mean? Well, I'm still mapping out the corners of my mind. Wanted to do, and I'm addicted to the blues. Stay on the one, fellas. Here we go. I'm addicted. I'm addicted. Well, now I'm addicted. I'm addicted. Well, I'm addicted. I'm addicted. Well, I'm addicted to the blues.
Fantastisch. Thank you so much. Coming back to you, Phil Gates. Ik ga nog even niet naar de bar, dames en heren. Friggin, de Riggan Festival, de Hoenekop met Dikke Dennis. Ja, Is die een beetje of net? Nou, ik ken hem net heel goed. Nee, ik dacht misschien in circuits, festivals, dan moet ik wel eens komen. Ik hou wel eens van hem, ja. Ja. Diepe, hè? Ja, we hebben wel eens een feestje vieren. Ja. Friggin, de Riggan, alles in op ritje. Waar staan er al je? Nou ja, Dikke Dennis, zei je net al. Hoenekop. De Hoenekop, die mag ik niet vergeten. Dan hebben we de Legendary Jerks natuurlijk. We hebben Emote. We hebben dus Black Fuse. En wie zijn we allemaal nog vergeten? Nog en de rest, ja. Een heleboel. We gaan aan met de Phil Gates, dus dat komt ook goed. Favkip is los. Phantom 4, ja. Niet te vergeten. Heel gevaarlijk. Favkip rint. Ja, die loopt. Wat kost het? Het kost maar een tientje. En dan hebben we 8 geweldige bands. Waar krijg je dat nog? En via de website uiteraard, frigganintheriggin.nl. Ook via de website van Zale Schaaf. En in de voorverkoop bij King Kong Records. En bij Tamme natuurlijk. Ja, op alle mogelijke manieren dus. Ja, alle mogelijke manieren, ja. Dus, Wanneer? 12 oktober. Zet het in de kennen. Dank u wel. Ik ga nog even achter de bar. Net waar hier van Neushoorn. Jong dus. Wietse. Sticht erbij of net? Ben je Phil? Ja, net al lang. Ik trek al in de boet. Ik had er niet eens op, Bro. Dus ik moet even rustig om. Bij welk concert ben je dat? Dat wie op een Windkrachtfestival. Oeps. Ja. Dus ja, dan moeten we even rustig gaan. Hoor. Jort, highlights, komende tijd voor jou? Ja, volgende week vreed. Dan hebben we de samenwerking met Noord-Nederlands Orkest. Ja, dat wordt wel fantastisch. Vivaldi, hè. Dus, we hebben ook nog een hele goede metalband. In december in Neushoorn, Insomnium. Melodic Death Metal. Dus dat is ook wel een hechte puntje. Ja. Geen trouw, jongens. Ja. Jouw geen bloeiers. Beleks. Kom maar goed, hè. Doc Monbert, toch even. Welke data? 3 en 4 juli. Kijk. Ja. Schreeuw het in de agenda. Schreeuw het op. Mooi. Mooi met de winning. Gaan we alles horen of moeten we nog wat kwijt? Had je nog een pil van die pil? Nee, dan word ik nog drokker. Wat voor pil was dat? Ja, ik ben stoppen met ook een pil. Hè? Ja. Nee, gelukkig ben ik er net wel verslaafd. Goed. Volkert, hoe is het, jongen? Ja, best. Ja, dit weer wel vet. Heb je nog een nummer, man? Oh, gelukkig. Ja. Nou, dan zo maak je nog even een foto. Phil, you got one song left for us? Oh, that would be perfect. Okay, guys. Dankjewel. Friggin' the Riggan. Maar ik viel er nog bezig wat vragen. Waar spelen ze verder nog douwen? Morgen in Boxmeer. Blues Alive, uitverkocht, headliner. Te gek muzikant, hè? Ja. Okay, guys. Do you want to play one more song? Yeah, we're going to play one little funky. How about you play now in Holland, then go back to America and then? Actually, we're going to go back to Switzerland and I have a date in France, October 5th. So tonight is Leeuwarden, tomorrow night is Boxmeer, and then October 5th in France, November, we have some dates. So just keep tuned at philgates.com. Shameless plug. But keep tuned there or anything, on Facebook, any social media, Phil Gates Music. Come join us. We'd love to play for you anyway. We have fun. You make beautiful, beautiful blues music. Thank you, guys, already. What's the song you're going to play now? This is a song called New Kinda Funky. Studio is all yours. Phil Gates, let it go! New kind of funky, this is new kind of funky, this is new kind of funky. Come on down and kick it with me. This is new kind of funky, this is new kind of funky, this is new kind of funky. Come on down and kick it with me. You're in the club and hanging out around. The day is done, the moon is hanging out. It's time to play, the night is young. You're not alone, you're not the only one. This is new kind of funky, this is new kind of funky, this is new kind of funky. Come on down and kick it with me. This is new kind of funky, all the fun for the new fun junkies. This is new kind of funky. Come on down and kick it with me. You're looking fine and drinking wine. You're showing yours, I'm showing mine. It's time to play, the night is young. And we're together till the morning sun. This is new kind of funky, this is new kind of funky, this is new kind of funky. Come on down and kick it with me. This is new kind of funky, all the fun for the new fun junkies. This is new kind of funky. Come on down and kick it with me.
Just move it a little closer now, and we're gonna taste the night. This is the new kind of funky. This is the new kind of funky. This is the new kind of funky. Come on down and kick it with me. This is the new kind of funky. All the funk for the new funk junkies. This is the new kind of funky. Come on down and kick it with me. Veel geeltjes. Vanavond jong heb ik in Hast Nederlands te praten. Dat is helemaal net. Tonight in Neushoorn Theater. Absolutely. We're going to be playing all night long. Come on out and hang out. We're going to have some fun. Oh, great, Thank man. you so much for having us on the show. I hope to see you again in the studio next time. In the future, always welcome. What are the plans for the coming half year? Next half year is finishing up this year's worth of tours, and we're already booking into 2020 and 2021. Okay. And so that and working on a new studio record. Okay. So yeah. So play. Record number 12. Okay. So we've been at it for a bit. You're a real musician. We have fun. Thanks a lot. Never forget that. Oké, thank you. Ik zie nog even naar de klok. Hoe volle hebben we nog, jongens? Oh, dan kan ik morgen even een afskeer nemen. Dat is ook wel eens leuk. Meestal hebben we te kwart tijd en dan begin ik oor de tijd en dan naar die collega's. Volkert! Heeft die kat al voen? Nee. Ben er al zieke acties op start? Ik hoop het. Ja, ik wist je wel. Ja, we huisbest dingen en nou ja, we merken het vanzelf als hij boven water komt. We zullen het zien. Leuk dat je het wist. Ja, bedankt. Onder keer. Ja, bedankt ook mensen voor het bijtje alweer. Regine die had een vlogjerm. Marianne Kleinstation nog deel komt die hier de auto's in de auto of de kaaien in de auto litten. Dus Sam die weer. Dus maar wie had red? Gebeurt hier nog wat mis of net? Nou nee, die fjouwer die ben voorbij vlooien. Ja, draaien. Oh, ja. Ik bedoel maar het fjouwer is fjouwer. Het is clear. Dit weer nog weer live. Hoi!
Deze uitspraak betekent dat definitief vaststaat dat de uitzondering op het rookverbod voor rookruimtes in horeca-inrichtingen ongeldig is en dat rookruimtes in horeca-inrichtingen dus niet zijn toegestaan. Dwarpscafés het sowieso moeilijk. Ik droeg invoering van het rookverbod, invoeren van drinken onder de 18. Zo steeds minder mensen in het café komen. Dus dit zal ik inhouden dat er wel minder komen. Ik kan de tijd niet terugdraaien, maar ik neem vanzelfsprekend nu ook hier in het openbaar mijn woorden terug. Die waren ongepast. De excuses draaien om de woorden die ter keurs die in een raadsvergadering. En het is niet voor niks dat dit college ook voorstelt aan de gemeenteraad om te investeren in de kwaliteit van een ambtelijk apparaat. Het excuus in de extra raadsgeerkomsten waar door de belutsen ambtenaar accepteren. Maar voor de wethouder wie het verhaal daarmee net clear. Deze gemeente heeft nadrukkelijk behoefte aan rust en nieuwe energie. En ik heb dan ook uit het geheel van de gebeurtenissen van de afgelopen week mijn conclusies getrokken. En ik dien dan ook mijn ontslag in als uw wethouder. De keurs weer zo'n vlienier wethouder in Smellingelaan. Hij wie daarvoor burgemeester van de gemeente Ljouwtradiel en Tietsjerkstradiel. Museum Belvedere had alle stikken aan de kant gescoot om plak te maken voor de Fjouwerdaagse kunstbeurs Aard Noord. 18 standhouders benamen uit het noorden tonen en verkeerpje werk. De kunsthandelaars en galerieën hebben het daar hier een dreig gewoon. Je kunt het om je heen zien, het kopen van kunst. We hebben nu elke 9 minuten. Jelle Asma runt met zijn heid en mem een melkvee. Sipke Hulshoff wen het nog altijd in Ljouwert. Maar verruilen het qua werkplak van Volendam. En dus rint hij nou op de dijk in Steef van op de Nijsteert. Dat vind ik wel een van de mooie dingen. Hè? Als het nou de stap was van Ljouwert naar Volendam, dan maakt het dit dus wel heel bijzonder. De hoeskes zijn bijzonder, het stukje toerisme maakt het bijzonder. Het is gewoon heel erg leuk om hier rond te rennen. En zeker als ik het kan combineren met mijn werk. Prachtig mooi werk. Waarin herkent dat echte Volendamse? De hurdenwerkers zijn redelijk cynisch wijzen. Maar dat cynisme kan ik omslaan in enthousiasme als ik journalist en waar ze mee bezig bent. Het eerste wat ze van die verwachten is in ieder geval dat het heel hurdenwerkers. Dat docht Hulshoff bij FC Volendam onder haar trainer Wim Jonk. Een bijzondere combi. Jonk als topvoetballer die haast 50 interlands spelen. Tegenwoordig met Hulshoff die als voetballer furoren maken in de Frieske woorden. Dan krijgt Sipke Hulshoff de bal samen voor de voeten. En hier had hij de hele week op oefenen. Het is 1-0 voor de Westerijn. VV Zwaagwesteinde, had u daar alles van gehoord? Ja, het is dat je het net roept, maar hij heeft het volgens mij wel 1 keer tegen mij gezegd. Dus het ging net wel een lampje branden. Heel een vreemde combi is het ek weer net, want de beide maalje kindelkoor van de trainerscursus. Daar is de basislijn van deze geerwerking. Dat weer in 2015, die kust in 2014, 2015, dat weer natuurlijk ook een wezenlijk, dat weer een beetje onlang van de boen. En dat in combinatie met wat we de laatste jaren, steeds maar dienen hebben, ja, dat weer voor hem de reden om je te benaderen. De voetbalvisie waar hij over staat, maar ook wat hij uitstraalt qua dynamiek. Energie, nou wordt het wel heel positief allemaal over Sippe. Ja, we gaan straks over de kritische dingen hebben. Nee, maar het is gewoon zo. Het is een hele energieke man die het ook op een goede manier overbrengt op spelers.
Ja, en daar gaat het natuurlijk om, dat je dagelijks met een groep werkt. Dat je de energie elke dag omhoog kan krijgen. En dat je geen onzin verkondigt. Nou, hij verkondigt geen onzin. De training stiert voor een grutpad onder leiding van Hulshoff. Hij krijgt de verantwoordelijkheid van Jonk en dat is ook wat hem Sabot bevalt. Zeker ten opzichte van de laatste jaren is mijn vrijheid als assistent wel wat groter als het laatste jaar bij Cambuur weer. En ja, dat werkt een van de redenen om jaren steeds in het assistentschap. In de organisatie van trainingen en dat soort dingen, daar zit natuurlijk wel heel geslepen in. En daar heeft hij natuurlijk ontzettend veel ervaring in. En ik ben natuurlijk heel individualistisch gericht. Dus ik kijk heel veel naar spelers individueel. En, ja, en zo probeer je het plaatje compleet te maken. Acties maken, hup. Acties maken, hup. Acties maken. Alleen bal kijken. Nou, achteraf is dit gewoon een hele goede keuze geweest. Omdat het die eigen horizon verbreest. En de eerste de meesten kennen, het netwerk weer door. Ja, ik ben ontzettend blij met deze stap. De bijnaam van FC Volendam is het andere oranje. Die kleur wint terrein bij Hulshoff. Maar dus streamt het giel-blauwe bloed nog altijd terug zijn ieren. Ik ben bij Cambuur opgegroeid. En daar ben ik als lief jonkje mee opgegroeid. Nou ja, ik ben al heel lang in de stad Ljout. Ik ben de 14 hier om verbonden geweest. En dat is natuurlijk voor mij deze wedstrijd wel heel speciaal. Maar als aankomende vrede die fluit wordt, ja, dan wil ik heel graag van Cambuur winnen. Als je liefhebber bent, dan ga je met elkaar